zit maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorden wie live, Noorden wie live, Noorden wie live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Leuk dat je erbij bent. Noorden weer live 3 uur lang. Maar het ook een heel soort muziek. Maar je hebt ook speciale gasten. Brechtje Vlechtje. Hebben we al een hele tijd in pensioen. Leuk dat je er bent. Ja, leuk hè? Best net Lin, hè? Nee. Ik ben een zak grutskop. Eindelijk weer eens een keer. Ja, in Drachten had ik ooit met hem op een boord zitten, hè, de eerste keer. Maar ja, door hier is de Regina natuurlijk bellen, hè, mijn zuster. Ja. Regel je dat even? Nou, het is lukt. Het is lukt, maar ze zei, ga nou maar met hem op paard, want dan haast ik weer wat. Dag Sinterklaas. Goedemiddag, Willem. Hoi. Moet ik Nederlands praten of kan ik gewoon in het Fries? Nee, ik versta het uitstekend. Het spreken dat gaat nog steeds niet zo goed. Maar nee, ik versta alles. Dus ga alsjeblieft gewoon je gang. Probeer er een Fries woordje door te gooien als het kan. Maar let daar niet te veel op, hoor. Druk het eten, denk ik. Druk, ja. Nee, dit zijn alle drukste tijden. Dat ik hier even langs kan komen bij jou, nou, dat is al heel wat. Maar het was lang van tevoren afgesproken. Ja, dat is weer. En wel let ik net geen tot 4 uur, hoor, hè? Nee, dat heb ik begrepen. Is ook ingepland zo, ja. Ja, mooi man. Gezellig. Ja, nou, ik hoop het wordt vast. Ik heb er zin in, ja. Wat is het momenteel? Proteskwalen of gezin thuis? Wat binnen de reisjes? Scholen is eigenlijk altijd 5 en 4 december. Hè. Dat moet echt op Sinterklaas zelf. Dus dat is overal altijd tegelijkertijd. Dat is het mooiste geheim van dat hele feest. En nee, nu is het veel scholen, bedrijven. Nou, eens een keer bij Omroep Friesland. Hè. Ja. Ja, wij hebben natuurlijk ook zondag pannenkoeken eten, hè? Ja. Want dat doen we natuurlijk ook. En u bent even vergeten te vertellen dat we afgelopen zondag een ontbijten met de Sint hebben gehad, hè? Bij Pier en Masja. Ah. Dus. Ja, hij vergeet. Ze is wel een beetje streng, joh, hè? Ja, nou, dat is eigenlijk altijd. Maar ik hoef niet alles te noemen wat we gedaan hebben. Maar Nee. het is waar. Wij logeren al sinds jaar en dag ook in Bakkerveen in de slotplaats. En dan is alles helemaal ingericht. Dat is mijn kamer. Gaan we straks ook weer naartoe, is vlakbij. Hè. En inderdaad, nu zondag kunnen kinderen daar komen vanaf 12 tot 4 ongeveer gewoon. Langskomen, Pieten zijn er. Ik ben er, handje geven, hartstikke mooi. En s'avonds kun je ook nog pannenkoeken komen. Nee, dat is geloof ik al. De Pieterzaal zit al vol, dus dat kan niet. Gewoon langskomen, 's middags. Hartstikke gezellig. Ja. En Sinterklaas, Berenburg, neem je ze wel eens een slok? Hier staat ook nog een fles Berenburg. Ik weet niet, dat... ja. Ik zag hem staan en ze zei hier van ja, niks is de afspraak. Maar dit is niet niks, hoor. ik ken dit spul. En een beetje in de koffie als ik het netjes wil houden. En als er verder niemand bij is, mag graag zo... ja hoor, ja nee, daar spui ik niet in, zeggen ze dan. Hè. Nee, Sinterklaas, maar het is natuurlijk wel een hele speciale Berenburg. Hij heeft Pieter Wilkes. Pieter Wilkes is niet een donkere Piet, maar het is Pieter Wilkes. Drink Pieter Wilkes. Ik kom straks weer bij hem waarom. Mooi hem te binnen. Berechtje vlechtje. We krijgen nog al die pieten hier. Gekleurde pieten aan het eind van het programma. En straks nog de Zwarte Pieten act. Maar ik eerst naar Adrie. En Adrie had zijn muzikale vriend Arvan Blok, mijn naam. Ja, muzikale vriend en oud-collega. Ja. Ja. Ben je me lang collega gezegd? Oh, ik denk het. Mooi tijd. Hoe lang heeft het werk gedaan, man, bij Talent? 15, denk ik. 15 hier, zoiets. Ja. En die collega's West. Ja. Leuk man. Goed. En hoe lang speel je hem al mee zijn bij? Nou, ik denk al een... Nou, die kant u denk ik. Ja, een keer dwarpsfeest in Lippenhuizen een keer voor het eerst. Oh, wie dat? Dat wie voor het eerst, ja. Inderdaad, met de Red Band. Gewoon wat collega's, wat vrienden, het dwarp en Adrie en ik. En zo is een beetje begonnen op die manier, ja. En dan doe je hem de studio in? Ja, inderdaad. Ja, nou, Adrie, hè, die zei, nou, ik ga wel wat. Kom ze hem del. Nou, dan kom ik even, luister ik even, dan speel je hem wat. Nou, als ik hier dus wat. Ben er bepaald slagnummers die steeds... Die met ik Lenne doen en de oren, maar ik met Arvan doen? Nou ja, Arwen die had op mijn laatste soloalbum Tiert had er ik een aardig wat dingen invuld. En Arwen die kent heel mooi muziekjes omklaaien. Ja. Dus ja, we hebben natuurlijk daarnaast een programma Oer de Grens. We hebben vanmiddag treinen om zijn waanzillen. Inclusief een nieuwe single die de waas mee beginnen. Arwen en ik die hebben met z'n tweeën dat programma Oer de Grens. En dat zijn al je vertaalde covers van bekende mensen. En daardoor van al ik alweer treien, denk ik. Het vierde seizoen begint daar, denk ik. We beginnen met de single dus? We beginnen met een nieuwe single, dat is de Everly Brothers On The Wings of a Nightingale. Mag ik even wat bij vertellen? Ja. Want als het vertaalst, oerzest, dan komt het op een geel uit. Hè? Net een nachtegaal, want dat bestaat net. Oh. Nee, dat bestaat niet, Willem. Oh. Nou, Dankjewel. misschien wil jou wat mooie, hè? Ja, het is wat heel, hè? Maar, Nee, maar daar hebben we dus een wat op voen. Sietse Broers, maar die de muziek altijd opneemt, die zei van ja, dan moest eigenlijk zijn oor wit bij met drie lettergrepen in te vinden. En ik reed naar Hoesta.
toen we de opname hier en we een guide hier opnamen de zang. En ziet ze, dit is net helemaal. Op de vlecht maar een geel of zeggen we ervan maken. Maar toen kwam hij in een hoesta en ik dacht even, ja, een leefde versje. En wat past er nou bij de leefde? De Jerrebar. Ja, en ook nog een prachtig Fries kleur. We op een vlecht met de Jerrebar. Nou, Klopte het weer? ik wil Jerre. De Jerrebaren, mooi beest. Gelukkig ben er wel heel tijd meer van. Want ze zijn haast helemaal uitstiert. En ze worden bezongen door Adrie en Arwen live in Orwin. Jouw kei en tuut, krijg ik het gevoel dat ik al reizig je trode loof. Op een vlecht met de Jerrebar. Als ik riet, dan zijn mijn holen vol, maar vreeg je het mij net al. Op een vlecht met de Jerrebar heel heen. Heeg boven, gewoon zo vrij, maar ik denk er ondij en mij. Net dat ik een beter plakje krijg. Oh, had gevoel dat het bare zil. Oh, had gevoel dat het bare zil. Oh, had gevoel dat het bare zil mij. Dus pak mijn hand, ja mijn gevoel zei dat de reis er nog recht begint. Op een vlecht met de Jerrebar. En als het worst, gingen wij op reis naar het land dat altijd de zinnen schien. Op de vlecht met je Jerrebar heel heeg. Heeg boven, van zo vrij, maar ik denk er ondij en mij. Denk net dat ik een beter plakje krijg. Oh, had gevoel dat het bare zil. Oh, had gevoel dat het bare zil. Oh, had gevoel dat het bare zil mij. Jouw dij en tuut, krijg gevoel dat ik al reizen getrode loof. Op de vlecht met je Jerrebar. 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 Adrie de Boer en Arwan Blok. Kom maar eens weer bij hun. Betaalt u wel nieuwsgierig, Sinterklaas. Wat voor muziek hoor je ook nog van? Oh, heel divers. Toch vaak een beetje klassiek. En dit vind ik prachtig. Hè. Klinkt toch een beetje Spaanse gitaarachtig. Hè. Dus dat mag ik graag horen. Heel stiekem. Zeg ik nooit tegen iemand, maar... Rammstein. Daar is niks mis mee. Nee, helemaal niet. Maar nou ja, men verwacht dat niet, zeg Oké, maar. het laatste hoorde All Over Again. Dat is een pittig bandje. Ik ga je het album te lezen. Die zal ik nog optreden. Ik let het ook even zien. Prachtig mooie vakkant. Mooie... Die hoes ziet er alleen al prachtig uit. Dat is veelbelovend. Een soort autospoor wat in een moeler riet. Nou, ja, lees het maar. Er zit een soort monsterachtige kop in dat. Ja, dat is een monster waar die ingaat. Prachtig. Dit wordt goede muziek, denk Nou, ik. het laatste uur, ja. En dan krijg je het smoordruk van je excursies. We komen straks nog mannequins in de 12 uur, dus wat dat allemaal langer. Als je de radio van let hem lekker aan. En oors doe je er maar even een beeld bij televisie en internet op alle mogelijke manieren van binnen te volgen. Single, had dat een album in of gewoon een singeltje en we show wel? Ja, we sjoggen wel. Ja. Ja, eerst maar eens even een singeltje. We willen opnames op maatje. Maar we weten nog net precies wat er wordt. Of dat er een soloalbum wordt, of dat er een Oer de Grenzen album wordt. Dat showen we dan wel. Alles geopciteerd en we zijn ondertussen gewoon lekker bezig met een prot opnemen in de studio. En ik maak een koor, ik nog. Oké. Ja, dus we doen alle nieuwe dingen met rond. Wat voor koor had je erbij? Ik zit zelf op de mannenzangvereniging in Beesenzwijk. Oh jee. Ik ben maar in Ierland geweest. Ja. En, Hoe je dat? ja, dat is fantastisch. We hebben een heel soort kroegjes spelen. En ik ben helemaal als een kroegman meer. Vroeger wel, hè. Maar we hebben protten in kroegjes spelen met uw Gregoriaans en Fries en Zweedse muziek. En Hoe groot is het koor? Tolverman. Oké. Een mannenzangvereniging. Ja. En, maar die dagen, we hadden op midden in de natuur, op een bulte, hebben wij een hele mooie video-opname maken. En dan hebben we live een vestje van mij zang. En dat blazen ook naar leven in.
De pubs, we kennen ze natuurlijk in Ierland, pro de muzikant. Kun je daar gewoon blind heen en weer met zijn koor? Of regels dat dan van tevoren dat het optreden meest? Nou, het is regelen, want ze moesten wel weten dat er wat bij, want ben ik op een Dijland Jong was dat eigenlijk net met Fredion is daar namelijk de verste Jongjoen. En de sneurt die ons moest eigenlijk even regelen. En dat hebben we dus geregeld. We nog in een hotel spelen met een hotelgasten. Die wisten niet wat hun ook aan. Maar die fantastisch. Dus ja, mooie reis. Ja. En hier en Friesen, dat gaat wel volgens mij. Hè? Dat gaat heel best. Ja, hetzelfde de kop hebben ze ook. Ja. En hetzelfde drankgedrag ik ook. Dat weet ik net. Ik heb 4 volle soep. Dat weet ik net. Goed zo. Welke je hem nog spelen? We gaan nog een orde niet in het waan. Je bent pinmeester van het koor jongen. Waar ik mooi jongen in zelf. Die hebben een jubileum. Dit is next level, maar dat is al. Maar er zitten 12. Ja, zit als jongen. De dirigent en nou in. En die had dit festgenomen met mijn song. Dat hadden we toen ik op mij spelen. Een James Taylor project. You've got a friend, do hast een vriend. Live in Noordwien. Als het tijden al net mij zit, was de doos, maar wist net hoe. En niet, nee, oh nee, niet slagendij. Sluit in eigen tinken mij en dream der maar mij voort. Het vaaks wel jocht en things mij dicht bij dij. Als mijn namen nog recht zijn en do wist bij zinnen en rij, kom ik bij dij. Saga was ik in. Winter maakt iets simmer als yes. Belles maar wist mij niet alest. En ik kom weer nee die dag. Du hast een vriend. Is de loft heeg poppendij. Zakjel van grauw en gries. En de noordenwind hel het voelde oor. Leed hij net uit het veld slaan. Neem mijn naam al aan. En dat is goed. Ik klap je, ik ondien door. Als mijn namen nog recht zijn. En dat wist bij zinnen en rein, kom ik bij dij. Saga was ik in. Winter maait iets simmer als jest. Belles maar is mij niet alest. En ik kom weer nee die dag. En is net goed te weten om een vriend te hebben. Horen door zo'n tijden kort de pine wat verdwijnen. Om als die der net om binnen, doch dat net. Als mijn namen nog recht zijn en do wist bij zinnen en rein, kom ik bij die zo gauw als ik in, kol die graven. Winter maakt iets simmer als yes. Belles maar is mij niet alest. En ik kom weer nee die dag. Du hast een vriend. Du hast een vriend. Ik ben die vriend. Dat je maar wist dat ik er van die ben. Ik ben die vriend, du hast een vriend. Du hast een vriend. Dankjewel.
Arvan Blok en Adrie de Boer. Prachtig mooie versies. In dit geval natuurlijk van James Taylor. Maar je mag het ook nog mooi vertolken kennen. Want James Taylor, kom je maar mijn oren artiesten. Ben je er lang mee bezig om dat sfeerke te pakken? Want het zijn vaak sfeervolle noemers. Hè? Nou, in het begin wel inderdaad. Tenminste, Dat is een goede toon hebben. nou ja, je moet het ook wat invullen. Je wil net exact hetzelfde altijd maar. Je wil een beetje eigen draaier. En dat in het begin weer het wel wat ziek inderdaad. Want ja, wat tot Adrie, wat ken erbij. En op een gegeven moment, tenminste hier kan zelf, ik denk van, oh, dit is wel de manier die er wat bij past. De sfeer moet inderdaad goed doorkomen inderdaad. Dus, en sommige versies meestal die uptempo versies binnen het lastigste. Dan was ik gewoon, nou, dat is Lekker spelen. ja, precies, maar dan kies wat hartje bij gitaar, maar dan komt het net door. En dan was het toch een beetje een eigen draai aan. En dan dit soort versies ben het in verhouding natuurlijk het makkelijkst om wat van te meiden. Want die ben al heel gevoelig van hunzelf al. Hè? Maar goed. En ik wil ook net dat je met akkoordenschema's en wat dan ook omgooit. Het zal letterlijk mogelijk. Ja, in principe wel. Ja, soms met de toonheugten dan is even ziek je van, nou, misschien is dit wat. Is dat beter van, hè? Want als we dat vast stemmig ik wil het waren, dan moet het wel een beetje in het bereik liggen. Ja. Maar over het algemeen blowen we heel dicht in de buurt van het origineel inderdaad. Ja. Qua heugten dan, zeg maar dan. Ja. Adrie had van alles doen aan met koor en weet ik al even net. En hoe zit het met die? Dus toen speelt alleen maar Adrie of was er ook een druk muzikaal bestaan? Ja, ik doe eigenlijk alleen nog maar muziek inderdaad. Ja. Maar ik toon heel apart in de klassen, zeg maar. Hè. De basis kwam, Del en dan wat muziek, gitaarles, keyboardles, dingen doen. Ik doe in de zwaar nog wat met muziek, ik nog wat. Alleen maar voor mezelf, ja. Dus, ja. Leraar, therapeut. Je kent mijn boeken. Ja. Oké. Ja, maar... Het is voor een goed doel. Ja, precies. Ja. Nee, maar ik heb niks te klagen. Ja, nee, het gaat echt heel goed. Ik echt smoren er ook. Dus ja. Goed zo. Welk nummer gaan we doen? Kies mij ik boeken, hè? Maar kies je twaan, ik boeken. Welk nummer gaan we doen? Wie die dan hier noemen, dat is, ik heb een zeer turbulente oorlog hier gehad. Daar wist ik wel iets van. En we hebben een versje ontdekt, wat eigenlijk wel een beetje bijpast. En dat is de rollercoaster van Danny Vera. En dat is de achtbaan worden. Mooi. Ja, Danny Vera, fantastisch artiest. Mooi dat je hem vertolken. Live in Noordwien. Een flow, deze achtbaan in uw leven nou. Mij deelt is maar dicht als cadeau. Begreep hij net waarom. Ik wil gaan, naar het vierste plak op ieder dat ik ken. Alle paden op de vraag ging komen. Want op is de jemero. Mij had er en mijn had geen zin. Doe wist zo goed dat ik er ben. De dik waarom vind ik altijd dat het pompenblad groeit, dat het pompenblad bloeit. Ik denk dat je toch wist, bij de dingen die ik doch, hoe als het zit. Een lege rondte in mijn lief mat vult, daarvoor vreeg ik in geduld. Daar bist er in mijn dromen bij, ik sjog een zeil de zee en dij. We ziek je samen in lange reis en er moet te wezen, en er moet te wezen. Wat een flow, deze achtbaan in uw leven nou. Mijn deltas pakt de hichtes als cadeau. Die baas net waarom. Ik wil gaan, net vierste plak op ieder dag. Alle paden op de vraag ging komen, want op is er jemmeroon. Hij had er remmen, had geen zin. Doe is zo goed dat ik er ben. De dik waarom vind ik altijd dat het pompenblad groeit, dat het pompenblad bloeit. Deze flow als een achtbaan in uw leven nou.
begreep haast net waarom. Ik wil geen netjes te plak op ieder dat ik ken. Alle paarden op de straat ging kon, want daar bist de jimmer om. Deze flow als een achtbaan in uw leven nou. Mij deelt is maar de hechters als cadeau. Begreep hij net waarom. Want ik weet, ja ik weet, doop is bij mij. Dankjewel. Mooi, heel mooi. Weer komt een prachtig nummer, maar deze vertolking. Iets sneller in tempo, vind ik wel lekker. Krijgt het iets meer pit weer van. Ja, het hier wordt wat rustiger, kind, ja. Ja, Volgende keer. maar dat is mijn gek te wel. Dat is een miskuld van, ik sterk die jongen. Ja, nee, maar du mag stier te behoren voor oren dingen. Nee. Nou, jongens, even de single. Hoe en wat? Nou ja, hij zit wel op Facebook. Hij is Komt er nog een clip van? Er komt misschien nog een clip bij, maar dat hebben we nog niet echt voor eigen gehouden. Want er zijn wat andere dingen op dit moment die belangrijker binnen. Maar wat weet komt er nog eens een keer een leuk clipje van. Ja. Waarom te jaren ergens? Ja, hij zit wel op Algoritme, zit op YouTube en op mijn Facebook ziet het wel. Dus, Ja. En nou hebben we het zo, dus kist ik op Noorderwind live vinden straks. Absolutely. En bij mij is er ook nog wel een mooie clip van. Hadden we nog drukte de komende dagen en weekend? Ja, die Adrie die hoort hier wel even bezig, maar En ik moet elke dag een agenda zeggen, want dan weet ik net wat er gebeurt. ik vond het mooi om te winnen. Dank u wel. Short vooral op YouTube. En ons natuurlijk ik nog op ons eigen kanaal youtube.com/Noorderwien. Herhalingen, clips, alles staat erop. En we beginnen No Night Nice. En mama's, het is tijd om te genieten van een optreden van twee heel bijzondere Pieten. Ik heb het over niemand minder dan Geraldo en Banket Piet. En zij hebben samen een waanzinnig liedje. De cadeautjesfabriek. La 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 la. Alle Pieten staan paraat, 5 december komt eraan. Dus pak heel gauw je spullen, tijd om aan. De Sint die helpt een handje en dat is beslist uniek. Het kasteel lijkt wel veranderd in een cadeautjesfabriek. La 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 la. Ieder jaar is het hetzelfde lied. Redden we het wel of niet? Is er wel genoeg voor iedereen? Is er voldoende van in iedere kleur? Past dat ding wel door die deur? Was het nou van hout of van steen? Had ik dat paardje al gespeeld, is die hamster niet verwilderd, gaat die hele grote toestel in die zak van. Vraag het Max. Alle Pieten staan paraat, 5 december komt eraan.
Op dat lijstje stond een kapperskop. Met welke kleur haar erop? Wie weet waar de plakband nou weer is? En denk als je dit soms in zijn vaart, plak het nou niet op dat paard. Vorig jaar ging het ook bijna mis. Vraag het Geraldo. Omroep Friesland. Morgen weer live bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede jaar Oerlweg van Noorden weer live, het muzikale dwarsplein van Friesland. En we hadden het feest hier al even in huis. Sinterklaas en de Zwarte Pieten ben intussen gearriveerd. Het laatste uur heb ik nog gekleurde Pieten, dus je mag zelf kiezen. Weet je voor of je in bent, dat maakt mij net verluid. Alweer maar gezellig gaan. Achter de bar intussen een aantal heren van de Bankrupt Boys uit Bitchem. Hoe is het? Ja, goed. En met hij? Een beetje, ja, prima. Mooi mikken toch? Ja, zeker weten. Ik kan hem wat droegen was, dat ken ik nog. Maar geen bier. Nee, dat mijne. Oh. Ja, neef jou. Oh, nou, wat je nou We even. zitten op Berenburg van Pieter Wilkers. Je hebt aan spelen, jongens. Het gaat goed met hem, hè? Je bent druk. Ja, het gaat lekker. Ja, het gaat keurig. Ja. Ga je elke week wel? 2 keer? Ja, we spelen een beetje 40 keer per jaar, dus het gaat elke week haast wel een beetje. Hoe lang ben je al bezig? Wat? 2 jaar ongeveer? Ja, goed. Ja, leuk man. Leuk dat we er binnen man. Straks dus de Bankrupt Boys en ik ga even naar bij de Zwarte Pieten. Dag Piet. Ja, daar. Ja, nou, ik heb hem naam altijd en het terug ook wel. Doe best. Ik ben Geraldo, muziek met Geraldo. Doe Ja. best Geraldo. En ik ben banketbeat van Zels. Ja, dan komt ze hier al hier. Leuk dat we er binnen man. Ja, dank u wel. Het drokke 10 natuurlijk. Huwelijk drok het hier, maar superleuk. Ja.
Feestje bouwen. Ja, oeralfeestjes bouwen. Dat doen we het in de 2 weken dat we hier binnen. Oeral, we komen is het feest. We maak je maar nog in, hè? Zwolle. Ja. Dat wordt normaal een reisje. Ja. En dat op de Sinterklaas op het hinder en Jim draagt roen te toffelen. Nou, hier in de auto. Ja, hè? Ja. Oh, je bent een luxe Pieten. Ja, we zijn hele luxe Pieten. Ja, status, hè? Nee. Je hebt er prachtig uit, jongens. Dank u wel, dank u. Tieren. Ja, en je bent actief op muzikale met, dus daar geven we een mooi voorbeeld van Jerren in dit geval. Hij nieuwe singles uit of net, is wat artwork waarin we aangaan? Het is een artnummer in een nijjaske. Ik had Jedder als mijn oordien, maar ik ben nij duur begonnen, dus ik ga hem nou met Geraldo op nij opnam. En met nij dingetjes erin die in. En het nummer van volgend jaar lijkt al klaar. Scrunter Henk Westbroek, dus dat is wel leuk. Ja. Dat is Mr. Sinterklaas haast, hè? Dat is Mr. Sinterklaas. En ik vond het heel spietig dat er in Snits eerst is. Dat er nou net cool, omdat er eerst alles op moest bouwen daar. En dan was hij er mij west. Maar hebben je al eens gehoord? Dan hebben we dat Sinterklaaslied van hem erin. Zie ik nog in het achtergrondkoor. Ja, waar Ik had geen enkele maatje. Ja, dan doe straks gezellig mij. Maar ik play bacon nu. Nee, dat wordt net, hè. Swipewoord. Jongens, welk nummer begin mij? We met een beetje feestmaatje. we beginnen met de cadeautjesfabriek. Ja, hè? Dames en heren, leuk dat we er binnen. Het is weer zover, want december hebben we in het zicht. Het is nog maar een paar dagen. En we hebben Banket Piek en Geraldo live in orde. Ja, dank u wel. Hey. Met de intro. Jongens en meisjes, papa's en mama's. Het is tijd om te genieten van een optreden van 2 heel bijzondere Pieten. Ik heb het over niemand minder dan Geraldo en Banket Piet. En zij hebben samen een waanzinnig liedje. De Cadeautjesfabriek. Zingen jullie mee? La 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 la. Alle pieten staan paraat, 5 december komt eraan. Dus pak heel gauw je spullen, tijd om aan het werk te gaan. Zelfs de Sint die helpt een handje en dat is beslist uniek. Het kasteel lijkt wel veranderd in een cadeautjesfabriek. La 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 la. Ieder jaar is het hetzelfde lied. Redden we het wel of niet? Is er wel genoeg voor iedereen? Is er voldoende van in iedere kleur? Past dat ding wel door die deur? Was het nou van hout of toch van steen? Had ik dat paardje al geschilderd? Is die hamster niet verwilderd? Gaat die hele grote poes wel in die zak? Vraag het Geraldo of Banket Piet, is er iets met de cadeautjes? Lossen zij alles weer op met groot gemak? Alle pieten staan paraat, 5 december komt eraan. Dus pak heel gauw je spullen, tijd om aan het werk te gaan. Zelfs de Sint die helpt een handje en dat is beslist uniek. Het kasteel lijkt wel veranderd in een cadeautjesfabriek. La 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 la. Op dat lijstje stond een kapperskop, met welke kleur haar erop. Wie weet waar de plakband nou weer is. En denk alsjeblieft om Sint zijn baard. Plak het nou niet op dat paard. Vorig jaar ging het ook bijna mis. Vergeet niet om heel goed te checken dat die plaspop niet gaat lekken tussen al dat andere speelgoed in die zak. Vraag het Geraldo of Banket Piet, is er iets met de cadeautjes? Lossen zij alles weer op met groot gemak? Alle pieten staan paraat, 5 december komt eraan. Dus pak heel gauw je spullen, tijd om aan het werk te gaan. Zelfs de Sint die helpt een handje en dat is beslist uniek. Het kasteel lijkt wel veranderd in een cadeautjesfabriek. La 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 la. Steek je handen uit de mouwen, zwaai ze heen en weer. Want we zijn niet meer te houden, wij gaan goed tekeer. Cadeautjes maken is de taak van elke Pieterbaas. Ook Geraldo en Banket Piet werken mee met Sinterklaas. Alle Pieten staan paraat, 5 december komt eraan. Dus pak heel gauw je spullen, tijd om aan het werk te gaan. Zelfs de Sint die helpt een handje en dat is beslist uniek. Het kasteel lijkt wel veranderd in een cadeautjesfabriek. La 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 la. Alle Pieten staan paraat, 5 december komt eraan. Dus pak heel gauw je spullen, tijd om aan het werk te gaan. Zelfs de Sint die helpt een handje en dat is beslist uniek. Het kasteel lijkt wel veranderd in een cadeautjesfabriek. La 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 la
Ja. Oh, Dank u wel. dankjewel. Dank u. Geraldo en Banket, Piet, ze maakt het feestjes doorgaan, nog een noemer. Ben je al wat in Sinterklaas sfeer of net? Wij zeker. Ja, hè? We zijn met school altijd bezig met Sinterklaas ronddenken. Surprises en gedichten. Ja, en onze docenten laten gewoon de surprises maken door de leerlingen. Oké, ja. En best u al wat in Sinterklaas sfeer? Ja, Ja? Wat hoopst te krijgen dit hier? Hast je cadeautjes die Stine Holle hast of net? niet echt, maar ik hoop dat ik leuke dingen krijg, ja. Ja. Wat zou je willen? Een hoverboard. Oh, dat is spannend. Heb je er al eentje gehad of voor de eerst? Nou, nog nooit, maar ik hoop het wel kan krijgen. Hoop ik al 2 jaar. Oké. Oeh, dan wordt het ook wel tijd, vind je niet? Ja. Dus wat dat betreft... er wordt al op praat loopt. Dus wie weet. Kom je zo even kijken vandaag? Ja, En wat voor school zit je? Twaalhoek. Ah, en je hebt een soort leuke middag even hier in Noorderwien. Ja. Kijk, zomaar Zwarte Piet, Sinterklaas hier. Ja. Zullen we nog een nummer doen? Ja, is goed. Hartstikke mooi. Goed, dan gaan we naar de Pietenta. Jongen. Drokke tijden dus, Zwolle. Ja. De hele land tro. Het hele land, Ramon bij Winnakhuizen, Snijn hebben we drachten op het Sinterpiet voor iedereen feest. Dat is zoals elke keer. Daar zetten we dit hier voor in. Ja, zeker. En wie gaat al die huisbezoeken nog? Wie gaat het hele land al tro-west? Dus Van Dordrecht naar boven. Dordrecht naar boven en onder, naar links en naar rechts. Ja. Echt serieus. Ja, echt. Je maakt wel kilometer. Wat zei je? Je maakt wel kilometers. Ja, heel wat kilometers maakt het nota. Dat is, ja, het gaat super. Dat is wat mooiste. Maar oren, komen al die blierde bandjes. Daar doen we het natuurlijk ik voor. En maar een beetje winterweer, hè? Vist het, hè? Ik vind Oeral, zullen vrienden van u die sturen dan appjes dat ze dan weer ergens binnen het werd sneeuwjaagd en dat. En dan denken wie zit je in Nederland? In Spanje hebben we al gesneeuwd. En dan hier ik nog net. Dan denk ik van, waarom dan net? Wij willen sneeuwen. Ja, wie willen sneeuwen? Piet Paulusma, wie willen sneeuwen? Ja, regel je dat nou? Ja, regel het even, Piet. Dat vind ik wel belangrijk. Welke doen we game dan? Sinterklaas, wie kent hem niet? En Willem met zaak even komen natuurlijk. Ja, Pepernoten, ja. Pepernoten. Ja, dan wat Willem ik doen? Even naar de bank in met pepernoten waar of net? Pepernoten. Ja, zo. Ja, iedereen naar mij. Ja, geweldig. Als ik als Sinterklaas en stuur ik hem een kaart. Ik schrijf het hoe ik met me ga en groeten lijkt zijn paard. Ik maak een soort van grapje over die zak van Zwarte Piet. Maar Sinti heeft het blijkbaar druk, maar de antwoord krijg ik niet. Wanneer ik op vakantie ga en toch in Spanje ben, dan rij ik even bij ze langs omdat ik ze heel goed ken. Helaas, is Sint nog thuis en soms een Zwarte Piet. Die trouwens in zijn vrije tijd op al een bleekje ziet. Sinterklaas, wie kent hem niet? Sinterklaas en natuurlijk Zwarte Piet. Sinterklaas, wie kent hem niet? Sinterklaas en natuurlijk Zwarte Piet. Elk jaar om 5 december krijg ik al een kleur. Ik weet wat er te wachten staat, een schimmel voor de deur. Ik heb wat drank in huis gehaald, ontvang ze met een lied. Maar het ene jaar drinken ze wel, het jaar erop weer niet. Sinterklaas, wie kent hem niet? Sinterklaas en natuurlijk Zwarte Piet. Sinterklaas, wie kent hem niet? Sinterklaas en natuurlijk Zwarte Piet. Maar ze pijn. Pepernoten, suikergroen. Pepernoten, suikergroen. Pepernoten, taai. Pepernoten. De beste vrienden van ons allemaal. Voor altijd en eeuwig, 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 altijd en eeuwig. Gul en royaal. Met Paas de Riet en Sinterklaas en stuur ik hem een kaart. Ik schrijf dan hoe het met me gaat en groet gelijk zijn paard. Ik maak een soort van grapje over die zak van Zwarte Piet. Maar Sinti heeft het blijkbaar druk, want de antwoord krijg ik niet. Sinterklaas, wie kent hem niet? Sinterklaas en natuurlijk Zwarte Piet. Sinterklaas, wie kent hem niet? Sinterklaas en natuurlijk Zwarte Piet.
Dus te laat. Sinterklaas, Sinterklaas en natuurlijk Zwarte Piet Sinterklaas. Wie kent hem niet? Sinterklaas, Sinterklaas en natuurlijk Zwarte Piet. Nou, dank jullie wel. Hey, dank jullie wel. Sinterklaas en de Pieten, ongelooflijk bedankt. Wat mij betreft, hele goede reis. Ja, dank u wel, dank u wel. Sinterklaas, goede reis? Jazeker, ja. Goed zo, goed zo. En Tot ook dat nou volgend jaar natuurlijk met Henk. Ja, altijd. Ja, dat zoet ik. Ja, ik denk dat het wel lukken gaat. Ja. Dames en heren, applaus voor de Pieten en Sinterklaas. Yay! Tot de volgende keer, tot hier. En Rief voorzichtig. Mooi, Rief voorzichtig. Dag Brekje Vlekje. Hi, Willem. Dik feest net. Ja, het is een leuk feest. Je moet naar hem zijn, jong. Ja, Do. Ja. Bist nou alweer op een fiets voor het West? Nee, ik denk morgen. Morgen droeg waar, want ik met die tinnenbandjes net wie het waar had. Maar die bladen, ik ben... Bist u wel eens een keer goed onder het gier? Ik ben hier met mijn mountainbike zat een versleerd in jagen. Toen kreeg ik een windvlaag op een heel iets brechtje. En daar ziet men nog niet aan kant een brechtje. En laatst een vaarhoes te volle bladen. Oké, dus wie een beetje klaar. En ik dacht, ik ben nou voorzichtig geworden, want toen kwam ik onderuit. Fiets kapot. Maar niks... Nou, ik heb hier een spierhoorn die ik met jou weken dwars zitten. Ik kan echt masseren. Straks even. Oké. Ik moet eerst naar de Volkert. Ja, doe maar even. Volkert is er. Volkert! Volkert Wesley! Ah, goeie. Jongen! Nou, dan winnen we weer eens even. Wij praten straks, maar du hast weer een mooie column maken, jongen. Ja, nou nee. Die column die bestond al. Oh! Dat wie ergens van Simmer. Toen zoek ik wakker een column en nachten bezig geweest. En ik wie hier heel netjes en toen zei hij wel, nee, maak je tijd, nee. Dus ik heb hem nou eenmaal genomen. Nou, hoor. Ja. Was de microfoon houden, maar ik hem voor die vers horen? Ja, dat mag ik wel. Ja, dan ga ik wel wijs tegen. Ja, nou, gezellig, jongen. Dames en heren, de column van Volkert Wesley! Hey! Nou, dankjewel, dat weer. Beetje raas erop en dan heeft... Daar ben wij wel goed in. Ja, wij al. Ja. Gaat het zo de hele middag terug? Nee. Oh, mooi. Mijn twee hen let ik nou 4 uur altijd even los. Ze skarrelen dan wat door de tuin heen. Dus voor katten trouwens een oorverhaal, want het mag niet meer. Maar ik hoop bij hen nou wel. Ze gaan dan vooral op zoek naar mechjes om op te fretten. Ze weten precies waar ze vleenen en happen dan heel toek precies op het goede moment het mechje in de snavel. En het is dan hap, slok, weg. Ze gaat het de hele middag terug, om te maken van de hen vol zit met mechjes. Ze kroepen dan weer in het hok en gaan op stok. Maar nou hoelen je zich van de week in de kranten dat wetenschappers zeggen dat door de warmte en de intensieve landbouw er volle minder insecten binnen. Sommige soorten binnen zelfs maar uitsterren bedriegen. Nou, dat kan wel weer wijzen, maar ik jij mijn hen nog net klaaien. En de begrip van dat feit zelfs ik net zo volle van. Want als ik weer denk aan zo'n warme simmerjoen, dan zit mijn kamer graadvol met neven. En wat is dat een strijd? Menskes versus de neef. Hoe het neven altijd een slaapkamer binnen weten te komen, dat maar joost weten. Harren voor elk raam, dat helpen bij mij geen klap. Van ellende liet ik de spinnenwebben al hingen in de hoop dat die neven erin vleenen. En keurig netjes verpakt worden tas spinnenprooi. Maar ik dat werkt het net. Dus wat daar op bij het giest eerst op nevenjacht. Hufst mijn oud t-shirt en sticker wat deed, dan luist krijg, zucht dromelang al voor die en dan juist dat meest irritante loert. Bzzz, bzzz. Willem, doe een keer. Bzzz. Dan dorst het lacht om en dan is er de neef nergens te bekennen. Zodra als het lacht weer uithest, dan jijst hem voort weg. Het lacht weer on, krijg wat langer ziekje, geen neef, maar wel kleerwekker. Dan beseft hij dat het echt fjesten te warm is op een kamer, dus het begin van een middernacht. Na elk hazenslaapje ben er weer 4 nevenbulten bij komen, het joekert overal, zwist hij kapot, kleerwekker en redelijk gestrest komt erachter dat ergens op een plankje in de badkamer nog meer gespreel is een mat. Helles de hele badkamer over de kop en vindt eindelijk dat flesje. En spreest die zelfs met een gamisch citroenenluchtje, hopelijk neefproef. Dan redelijk bedwelmd van citroenenlucht valst in sliep en de orenmoa's geen neef te bekennen. Het liep het krek dat die nacht niet onder de hand geweest had.
Om erger te voorkomen schafst een klamboe aan. Best een hele min die dwaande dat rare geval om het bed hinnen te draperen. En dan luist later vol goeie moed weer op bed. Maar toch weten die verrekte neven in die klamboe te komen. Helemaal klaar met de situatie, giest op de bank liggen en slipst als een roos. De strijdneef versus de mens zal altijd een simmersk probleem blijven. Maar als ik nou eens komend december mijn hen s'nachts op mijn kamer loslid, dan weten zij misschien heel toek de neven op te happen voordat ze mij lek stekken kennen. Vanzelfs moeten wij zonnig met de natuur omgaan en de insecten hebben wij nodig, dus die moeten net uitstieren, maar het soort neef maar mij om mij opvleenen en daar lees ik dan net wekker van. Volker Wesseling, dames en heren. Neem even een stukje droge was. Ik kom straks bij u weer om. Best genoeg. Ik ga nog één keer naar Adrie de Boer en Arvan Blok. Je mag een mooi noemerke. Welke? Ja, we hebben nog even stemd. En we kwamen op Yesterday uit en dat wordt dan Justerjoen. Ik ben er voor. Live in Noordwijk. Justerjoen. Al mijn zorgen lieken haast verdwoen. Maar het is correct, al had ik ze nou weer voen. Oh ja, ik leeuw in Justerjoen zijn in. Ik ha nog neer, sta op mijn voeten stien. Al wie skaat, er zou heen gaan. Ja, Justerjoen, kam zijn in. Waarom? Hoe zij voort, ik ben verskwot, ze had niet zijn. Ik zei, waar bist du, ik lang je nou, nee, Justerjoen, Justerjoen. De leefde als een voor het spul begoen. Waarom is nou alles saferoen? Oh ja, ik leeuw in Justerjoen. Waarom? Hoe zij voort, ik ben verskwot, ze had niet zijn. Ik zei, waar bist du, ik lang je nou, nee, Justerjoen, Justerjoen. De leefde als een voor de spul begoen. Waarom is nou alles saferoen? Oh ja, ik leeuw in Justerjoen. Dankjewel. Mooi. Adrie de Boer en Armin Blok, hartstikke graag te gast. Mooie liedjesvestjes. Al je waarom te zien op YouTube trouwens, op hun eigen pagina's of even Facebook. Wat dan ook in ieder geval. We blikken ze nou nog eens even waarom op de weken ervoor. Dat doen we dan muzikaal voor de mensen die de radio voor. En dan plakken we dan die mooie vlog van Regina, dus de zus van... wat is het? Zuster, hè, mijn zuster. Ja, die maakt het mooie vlogs. Ja, tweelingzuster. Maar ik denk, ik zeg die camera listen. Ja, want ze zei zelf het grieperig nu ook. Ja, je had juist rek in de squastje hong. Zeg maar. Maar ja, ik dacht, het zit toch in DNA. Ja. Dus ik zeg de camera en ik denk, nou, ik mij skillen. Ik dacht, ik gewoon backstage. Ik belied mijn eigen initiatief. Kunnen wij mooi jaren en shell letten voor mensen die de beeld behaan als de radio onhast. Mooie live muziek van Vlienenwieken. Dit is de vlog van Regina.
know that I'll never be clever. Don't you know that I'll never be clever. Dit, anders komt het allemaal op radio. Ja. Want, ja, ja, komt jongens. words. Words, a letter and a letter on a string will hold forever humanity. Spellbound words, obsession of the beggar and the king. Everybody, every day, you and I, we all can say words, regarded as a complicated tool, created by man, implicated by mankind. Words, obsession of the genius and the fool. Everybody, every day, everywhere and every way. Whoa, words, find them, you can use them, say them, you can hear them, write them, you can read them, love them, fear them. Words transmitted as we faded from the start, received by all, and we're sentenced to a life with words. Impressions. When I fall. Ja. Ik heb zelf niet dat zij zelfs. Horen jullie mij? Ja. When I fall. Zelf wel, ja. Yes. Okay. When I fall in love, it will be forever. Or I'll never fall in restless, restless world like this is. Love is ended before it begun, and too many moonlight kisses seem to cool in the warmth of the sun. Even een stukje met Do-bop, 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 bop, bye, die, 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 do-dum, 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 do-dum. Once in my life I have someone who needs me, someone I needed so long, so long. For once I'm afraid I can go where life leads me, and somehow I know I'll be strong. For once I can touch what my heart used to dream of, long before I knew someone. Als wij iets in de hand gaan doen, dan moeten die standers ook even naar beneden. Want dan moet ik allemaal palen, precies. Dus dat moet nu, want pas bij het laatste nummer hebben ze nou. Ja. Nee, maar gaan we gelijk op door zo nu? Jawel, maar ik bedoel, Willem, bij wij direct zo
En bij Words ga ik weg hier, hè? Althans, als dat kan. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan hast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En mooi dat je erbij bent. Het tweede uur al van Noorderwien Live, muzikale dwarsvijf van Friesland natuurlijk. Daar is dan ook speciale dingen door. En Ager van der Zee is hier. Die komt ze nou en dan met leuke rockconcerten, festivals dotter. Of hij had weer een restaurant te regelen met al die bands erin. Ja, klopt. Maar nog eens weer wat oors. Ik heb nou een Rocking the Blues Festival. Kijk, now we're talking. Ja. Hij speelt leuke dames mee nou. Ja, dat ben mannequins. Die zitten er ook in. Ja. We hebben een modeshow morgen. Jeetje. Ja. En wat hebben we nog meer? Oh, dat vind ik al heel wat, hè? Trieten de mannequins op de cat. Ja, ze drokken nog. Ja, blinder. Maar wordt het Een bands, natuurlijk. Ja, daar gaan we straks even over praten. Ja. En dan, dan is een kunstplantje. Ja, er staan wat artiesten, de kunstenaars. Ja. En die maken dus wat mooie dingen daar. Dat hingen ze op, dat exposeren ze daar. En we hadden natuurlijk wat shops en we hadden lekker eten. Waar is dit al, hè? In Schaaf. Schaaf? Ja. Het is er nou nog? Ja, goed. Nee, volgend direct nog. Ja, komt het goed? Ja, dat komt wel goed. Het rommelt weer wat, hè? Ja, maar dat is altijd saai. Het maakt ik wat rommel hier. Ja. Ik vind het een prachtige zaal. En ik ben mooi met de won mee. Die maakt blauwe. Ja. Schaaf met blauwe bleek. Ja. Vind ik. Hey, ik heb een pistol voor die deze klis, hè. De meeste op alle fjouwers zit. Ik kan mij net zo skillen. Maar als er per dames mee, de meeste aan ik wel op stoel zetten hier. Ja, dat is prima. Regels dat? Ja, dat regel ik. Hel die op. Hartstikke mooi. Goed. Kies de Bankrupt Boys wollen of net? De Bankrupt Boys. Oh, daar haast ze. Ja. Wat leuk. Hey, jongen. Hey, en kies Sinterklaas wollen net? Ja, natuurlijk ken ik Krijg je vlegje? Ja, maar die koek als eerste. Ja. Die koek als eerste. Zonder meer. Nou, zo. Nou, de gezelligheid wij, jongens. Bankrupt Boys, man. Hoi, welkom. Goedendag. Hoe is het? Lars. En doe best. Elke. En even naar de drummer. Evan. Mooi. 2 je bezig, Jerk? Ja, zeker. De behoorlijk klein hoe Loets hoe les, dat vind ik altijd een goed teken. Ja, goede zaak toch? Ja. Maar goed lood dan. Oefen hem vaak thuis? Of niet? Ja, we 1 keer in de week repeteren en we zitten tot een weekje pikken bij elkaar. Ah, lekker man. Hey, je fantastisch man, je speel in Prodder. Ja, het lekker. Ja. Ja, liefst 40 keer per jaar, dus het gaat hartstikke goed. Ja, maar dan vallen meer, maar dubbel op man. Natuurlijk, 100. Is dat de dream? Natuurlijk. Ja, nee, ze vallen me ook spelen? Ja, natuurlijk, ja. Mooie hobby. Hoe ben je op die Namaka? Nou, dat was bij hem. Oh, ja, maar nooit geld. Dat kan het wel. Kijk er nooit in. Nee, ik ben begonnen als Elke No Cash. Ja. Speel ik altijd Johnny Cash. En heb ik met de jongens ben begonnen te spelen. Ja, moesten er een naam voor hebben. Dus de Bankrupt Boys. Ja, mooi man. En doe hem nog cash of net? Als dat was door dat verdijen. Ik word je hem nooit, nee, je mijn eigen keuze. Nee, ik let het altijd hoe een artiest zelf wordt. Waar begin je mee? De Bankrupt Boys. Live in Noorderwien! Well, it's worth
drunk might be in your bed tonight. Well, now together with my two best mates, it ain't an old green fan from place to place. Well, and I love it all the time. Because both of them did drunk and high without that's his missus and that's mine. And we're on tour all the time. But now have you seen the Bankrupt Boys just playing with their fancy toy? And if the things are going right, the bass player might be in your bed tonight. Have you seen the Bankrupt Boys just playing with their fancy toy? And if the things are going right, well, I'm gonna be in your motherfucking bed tonight. All right, we ben los. Willem, we best. Oh, daar. Doet tussen microfoon. Ja, die doet het tussen. Bankrupt Boys, jongens, kom straks weer bij me om. Dankjewel. Te kijken bent uit Bitgem Sinterklaas. Jo, knikt een haast wat mij. Haast helemaal, toch? Ja. Nee, ik mag dit volledig, zeggen ze je dan. Ja, dat klopt helemaal. Ja, nee, ik vind het heerlijk. Ja, lekker swingende muziek, hou daarvan, ja. Kijk, nog een mooie vocalgroep krijgen. Die staan ook nog hartstikke kleer. Wat hast een tekst hier, Brechtje Vlekje? Ik ben... Ja, Sint zei ze mij van... Als we nou bij Noorderwien komen, dan mag je natuurlijk wel even nog een gedicht maken. Want de dichtpiet is er net. Nee. Want dat jet erbij. Ja, die had er absoluut bij. Dus maar hij is nog net klaar. Nee, we houden ons jouw roeren nog. Maar ik heb wel een goed voorbeeld, ja? Oké. Nico Dijkshoorn. Ja, dat is weer, ja. Ja, dat is prima. Dus ken jou die wel zin, Nico? Ja, zeker ken ik die. Ja, nou, als jou lukt om zo'n soort gedicht te maken in de tijd van de uitzending, nou, ik ben benieuwd. Krijgt Sinterklaas zelf wel eens een cadeautje? 6 december, dan gaan we met die boot weer terug met al die pieten en dan ben ik eigenlijk jarig. Hè. Ja. En dan krijg ik cadeautjes en surprises en gewoon kleine aardigheidjes. Ja, dan ben ik echt jarig en dan krijg ik cadeautjes. Ja. Leuk man. Straks vreeg je wat er op lijstje staat. Begin hij next level. Karel van Leeuwen, wat zegt u hier mooi aan de vakkant? Ja. Dat is echt letterlijk frontman nou. Ja, ik het wel zeggen. Ja, de baas dus. Misschien ook zonder mij, hè? Ja. Bijna wel. Nee, we kennen je als een beskierde man. En dat vind ik het mooi. En dat vind ik terecht. Dat is een geweldige muzikant, toch? Ja, ik vind het mooi dat ze eens een keer van ons is. Ja. Ik heb er haast wat verlegen van. Stijn, zou we even voor? Ik ben Dennis, Dronkers. Oké. Alinda Talsma. Die kennen we. Christel van Boksmeer. En deze namen? Ake Bosma. Oh, die alles. Oh ja, en Erwin. Oh, sorry. Ik ben hier weer onhandig. Komt er Sinterklaas. Ik zenuwachtig van. We praten straks even. Er komen al je leuke dingen aan. Maar eerst maar even een noemers, jongen, of net? Best. Welke game dan? For Once in My Life. Oh, prachtig. Live in Noorderwien, next level! Once in my life I have someone who needs me, someone I needed so long. For once I'm afraid I can go where life leads me, and somehow I know I'll be strong. For once I can touch what my heart used to dream of long before I knew someone warm like you would make my dreams come true. For once in my life I won't let sorrow hurt me, not like it's hurt me before. For once I have someone I know won't desert me, so I'm not alone anymore. For once I can say this is mine, you can take it. Long as I know I have love, I can make it. For once I can feel that somebody's hurt mine. Yes, say it again. I know that for once in my life I have someone who needs me. For once in
Next level. Ik kom zo weer bij hem. Waarom? Volkert, kom er even bij, jongen. We hier kijken de column. Hartstikke bedankt daarvoor. Alsjeblieft. En best druk op dit site. Ja, het gaat wel redelijk mal. Nou ja, druk. Je bent gewoon lekker bezig. Van het een naar het oor. En nou, de aankomende weken is het wel even een beetje draven. Maar welke vaststelling is het eerste? Had de meeste drukte? De Wolf. Dat is een voorstelling die ik met Herman van Veen maken. Van Simmer. En die speel ik op Montal Plakken op de Veluwe. Mooi en weer. Dus dat is eigenlijk machtig mooi. En nou, het wel wat fouten in hier om dat een beetje te regelen. Maar dat is eigenlijk altijd mooi. En zeker mooi altijd aan weer slagen. Nou ja, de aankomende weken van docent spelen. Oh jee. Ja, ik nog. Ik mocht lesje aan op de NHL voor studenten. Die Frans, Nederlands en Duits. Dat zijn dan de leraaropleidingen. Die moeten dan een jeugdboek kiezen. En van dat jeugdboek een theaterproductie maken. En dan mocht ik hun nou ja, wat vertellen en wat leren. Nou ja, hoe je dat aan het doen moet. Spannend. Ja, dat vind ik machtig mooi. En ik regisseer een jonge Rijn ploegje van Nijengeer, Krekkers vorig jaar. En nou ja, daar hebben we nog ook druk mee aan de gang. In januari dan ben de vaststellingen al. En nou ja, nu zitten we in de trogrennen en dit moet nog even gebeuren, dat moet nog even gebeuren. De details. Dus het gaat eigenlijk... Gaat mooi. Het gaat best. Best genoeg. Mooi man, kom straks weer bij die. Leuk, dat is best, Volkert. Agen, we best. Agen, kom er even bij hier, hè, want... wat zei je? Oh, ik kom wel even bij hem, ja. Ik heb het schil. Agen van der Zee, wie is ik even... Dat moest. Ja, hè? Ja, ik moest naar je. Weet je wat streng voor die of net? Nee, hij is heel... Is Agen wat braaf, Sinterklaas? Nou, daar laat ik me niet over uit. Maar dat hoeft ook helemaal niet. Iedereen mag zijn schoen zetten, hoor. Want brave jongetjes en de meisjes hou ik helemaal niet van. Die worden vaak minister-president. En nee. Dus goed zo, hoor. Goed en zo doorgaan, hè, met al die blues. Dit is geweldig, hoor. Ja. Rocking the Blues. Rocking the Blues, helemaal. Straks de bands, maar eerst maar even naar de dames die nog voor de bar zitten. Want ja, stel ze even voor, de mannekens. Oeh, dat wordt moeilijk. Ja. Maar zeg je een modeshow doen of een... Ja, zij in de modeshow mij net al een jaar, maar want er is hier bij die is dus de schoonheidsspecialist, die zorgt ervoor dat de make-up al goed zit. Ja. En er zijn een paar die inderdaad morgen op de catwalk staan natuurlijk. Op de catwalk. We hebben een stuk of 30, zei ik al. Hè? Ja, ik zei, ik is net al 30. Nee. Hoe staan al die vrouwen? Dat is het werk van Gitte. Hoe zit je voor het jaar? Goed. Rocking the Blues, dames en heren. Ik neem het langs het rijtje. Hoe is het? Hoi, Anita. En doe is het? Fenna. Mario. Gieten. Yvonne. En doe is dit al wat regelen? En de rest ik nog van morgen? Nee, Agen heeft het geregeld. Ja, nou ik heen weg. Nou ja, Agen die kwam bij me en die zei van... Nou, ik wil jullie er wel graag bij hebben. Lis even verder, wat ga je precies doen? Want je begint de catwalk op. Ja, we gaan een tijdlijn neerzetten vanaf 1920 tot en met 1980. Oké. Dat allemaal in modellen en kleding. Dat wordt een grote verklaarpartij. Ja, zeker. Ja, hij moet alles al kleren. Hè? Ja. En alles al oefenen, want het maakt snel uit. Of zit iets druk op? Nee, Zit wat pauzes tussen? ieder heeft zijn eigen... hoe noemen we dat? Tietsbeeld, ja. En welke teams is het ook? Nee, ik ren net, ja. Doe eens net mij. Nee, wij zijn mede-eigenaar. Oh, mede-eigenaar. Van de shop, ja. Doe eens wel mij. Ja, ik doe de make-up. Oh, doe dus de make-up. En doe eerst ook net op een catwalk. Iedereen die het op een catwalk mee doet, oh, best doe dat. Hoi. Dus zoest me al. Sorry hoor. Nee, helemaal niks. Ja. Ik zei ze nou, nog even mee op een catwalk. Nou goed, maar doe dus. Ik heb wel 2 outfits. Kijk, welke? Deze. Ja? De power... Even voor de mensen die de radio voor, het is een soort speakerpak, hè? Ja, de powervrouw van de jaren 50. Is dit echt jaren 50? Ja, spierbouw. Ja, inderdaad. Ja. En ik open de show in een panter jasjurk. Oké. Oh, gezellig. Leuk. Ja. Best wel. Ja. En doe maar eens drok ik om zal je wat een fatsoenlijke kleur te hebben. Ja, ik geef iedereen een mooi kleurtje. Ja, hè? Ja. Ben dat ik haaskleuren? Maar per persoon kiest de hele tijd hetzelfde broek of mag dat ook nog wisselen? Nee, het is gewoon 1 make-up soort bij iedereen en dat houden ze de rest van de dag. We praten straks verder. Hartstikke mooi. Ik geef naar de Bankrupt Boys, dames en heren, want die staan gelukkig te wachten. Om er even een noemer te spelen. Je hebt spelen in Protten. Komt er ook nog studio's, cd's, dat soort dingen? Nou, we hebben eerst een single uitgebracht. Rock the Blues Game Music Spelen. En 12 december hebben we een nieuwe plaat. Aha. En het album komt misschien volgend jaar. Oké. Misschien. Ja.
Nog geen planning? Nog geen planning, Nee. Nee, rustig mond hoor. Ja. Welke game doen we? Haha, Black Magic Woman. Let me out of je beste Bankrupt Boys! Got a black magic woman. I got a black magic woman. I got a black magic woman that got me so blind I can't see. I got a black magic woman. She tried to make the devil out of me. Don't turn your back on me, baby. Don't turn your back on me, baby. Don't turn your back on me, baby, 'cause you're turning my heart into stone. Don't turn your back on me, baby, oh magic woman, just leave me all alone. Don't pull your tricks on me, baby. Don't pull your tricks on me, baby. Don't pull your tricks on me, baby. Won't you just leave me alone? I need you so bad, baby. Come on, don't leave me all alone. Oh, 'cause I need you, little baby. 'Cause I love you, little darling. 'Cause I got a black magic woman that got me so blind that I can't see. I got a black magic woman. She's trying to take the devil out of me, man. Come on, man. Wauw. Ik zei al dat ze leuk winnen. De Bankrupt Boys straks door ze nog meer hier live in Noorwien. Dennis, next level. Zij bestaan 2 jaar, maar Jim extra ongeveer? Wij ongeveer, ja. Bijna 2 jaar. Met welk doel bij elkaar? Ja, jongen natuurlijk. Met dat doel kom je bij elkaar. Maar dat week voor het eerste? Nou, maar welk doel is lekker zingen. Ja. En toch een beetje optreden natuurlijk. Maar vooral, we zijn allemaal, bijna allemaal professionals. En gewoon lekker zingen met elkaar weer. Gewoon even niet lesgeven. Hè, dat de druk eraf is, maar gewoon even met elkaar plezier hebben. Ja. En als we dan ook nog mooie optredens krijgen. En mooie nummers zingen. Ja. En echt meerstemmig, hè? En meerstemmig. Het is, je hebt een prototype zitten om dat er wat in te krijgen? Nou ja, kijk, iedereen kan wel noten lezen. En het is thuis instuderen en vooral bij elkaar. Ja, maar toch rennen, hè? Ja. Maar het wordt lekker rennen, hè? Ja, precies. Maar dat gaat wel goed. Dat gaat perfect. Oefen je in prot? Nou, 2 uurtjes in de week. Ja. Nou, moet het kunnen. Dat moet. Nou, dan komen we een heel eind. Ja. Dus, en hoe kies je hem de nummers met z'n allen? Nou, samen. We zijn heel democratisch. Dus we brengen allemaal een nummer in. En als we denken van, nou, dit is mooi. Ja. En dan zeggen we, maken we een arrangement. Een aantal van ons kunnen arrangeren. Nou, en dan zeggen we, oké, daar gaan we voor. En dan studeren we het in. En een week later zit het. Mooi man. Dus. Zo.
Welk nummer ga je doen? We gaan nu When I Fall in Love. Nou ja, donkere dagen voor de Christus. Maar we zijn met mij, Karel. Live nodig. When I fall in love, it will be forever, or I'll never fall in love, in a restless, restless world like this is. Love is ended before it's begun, and too many moonlight kisses seem to cool in the warmth of the sun. And the moment I can feel that you feel that way too is when I fall in, when I fall in, when I fall in, when I fall, that's when I fall in love with you. Fall in love Ik moet er wel blij zijn. Nogmaals, als je de radio voor hoort, dan hij hem een bijzonder moment even mist. Karel wordt helemaal betast door het koor. Dit. Ja. Het is close en harmony. Ja, natuurlijk, ja. Leuk man dit. Ik bedoel, met een muzikant heeft verschillende dingen al dienen. Het best ook mij een heel soort zaakmodel. Maar dit is ook wel leuk, hè? Zo'n koor. Ja, het is heel leerzaam. Want zoals je op een instrument speelt, je zo jong je ek, maar je leert heel bewust om te gaan met hoe het kleurt en hoe de balans is en alles. Ja. En dus ik wil me echt een beetje als een jonger opstellen, zeg maar. Ja, echt mij. En dan, daar componeert, daar koppel, hoe maakt dat zin? Of arrangeert daarop? Ja, dat is nou, beetje op gevoel? Ja, het is ook een beetje op het gevoel van wat past hierbij. En nou, de mening van de oren is echt belangrijk daarbij. Ja, dus toch maken hoor. En snel dan cajon, snel dan cello. Ja, een beetje manetje van alles. Zo, wat de muziek vreegt. Zo. Ik vond het heel mooi. We gaan even een liedje pauze aan, dan komen we straks bij hem waarom. Ik wil meer van Next Level met de Bankrupt Boys jaren. En ik zal hem met de mannequins en de rest ik praten, want die hebben al die verschillende functies begreep ik wel van Hagen. Dat komt helemaal goed. Graag dadelijk. Eerst het nice. Hoi, dankjewel. Wat is? Mooi. We hebben een break. Dan begin ik met de Bankrupt Boys en de Bankrupt Boys. Wat zeg je? Half 4. Nee, half 3. Het klinkt wel mooi. We moeten het zelf instellen, maar het klinkt wel mooi. Nou, ik kom straks nog even weer bij je met kort interview. Is het leuk? Ja. Ik heb een stuk wel leuk, leuk reclame-item. Dat giet ik weer nergens. Oh, mooi. Ja, daarom. Dat je niet. When I'm falling.
Is het heger of heger? Ja, ik ken een body, ik ben het vol. Zweren. Ja, maar snap je? Dat even. Ja, snap ik. Ik ben het vol, dus met een band begint te overheersen. Nee, het is echt als ondersteuning. Ja, ja. Ja, nee, ik snap het wel. Dat is wel. Horen ze dus aan, dan moet ik dan heel mooi invullen. Nee, ik ben er niet in. Ba, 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 ba. Test. Deze staat nog open, dat kan kloppen? Test. Ik kom er zelf nog. Ja.
we gaan lekker terug met Noorderwien live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Daar werd wel eens een vooruitblik op evenementen. Onder andere Rocking the Blues. Volgende keer is dit aan elkaar? Derde keer. Derde keer? Ja. De eerste keer wie het al leuk. En de tweede keer wie een succes. En dat geven we nog een keer hoe in, vind ik zelf. Wat voor acts heim dit keer? We hebben 5 bands. De All-Stars, de All-Star Blues Band. Die spelen in de foyer. Dat is dat mensen binnenkomen voor dadelijk muziek. Het is meteen in de sfeer. En dan beginnen we met, dat is nog wel even een dingetje om te zeggen, beginnen we met Palace of the Queen. Want we hier in principe eerst wieken, maar wieken rocks. Ja? En de chic, dus voluit. Dus, en Palace of the Queen pakt het op, dus geweldig. Mooi. Nou, mijn dank, ik bij deze. Ja. En nu hebben we Boas. Ja, een bluesjongen. Een bluesrocker, ja, fantastisch. Ja. Nou, en dan... Komt hij met de hele band? Want hij doet ook wel solo in? Nee, ja, hij komt met de hele band. En wat meer bluesy dus, want Americana, country is hem ook net vreemd, maar hij ziet het nou de blues wordt op. Ja, maar shot is bluesrock. Ja, ho even. Wat mij wel pittig. Het is voor mij een rocker hier, hè? Maar ik vind blues geweldig. Ga door. Ja, oké. Dus, en dan hebben we Vanelli natuurlijk, dat is mijn eigen guilty pleasure, dat is het nou is nu een keer zo. Dat mij toch? Ja, en dat mij. En dan hebben we, dat was de eerste renteband, echt een uitsmieter. Nou, dansje, ja, het Dakar eens een keer. Ja, maar dat is fantastisch toch? Kom op, ja, vind ik het, ja. Oké. En deze? Tussendoor gaan we de Monishow zelf. Ja, blikje. En de dames? Ja, dan hebben we dus de vrouw die komt al swingen op de catwalk. Ja. En dan hebben we er ook nog een rock'n'roll DJ bij, DJ Dixie. En dat is een jaloere, een act. Dat kun je gewoon een act nemen. En dat is wel het shimmer. Dus mensen moeten komen, dat is prachtig. Net stenen maar erheen. Wat voor muziek hoort u zelf? Jaren 70. Beste decennium ooit. Ja, nee. Hij vond de jaren 60 wel leuk, maar het is de jaren 20. Jaren 70 ben ik opgegroeid. Ja. En een beetje rock, een beetje blues dus? Jazeker. Ja. Komt dat in dat soort sfeer. Dus de muziek past wel bij de act more. Voor mij wel, ja. Okay. Wat voor muziek hoort u? Ja, ik sluit me er wel bij aan. Dacht wel, hè? Ja. Maar dat komt ook wel door mijn moeder, want die luistert altijd ook muziek, dus dan ben je er ook al mee opgegroeid. Ja, dus moet een beetje met de paplepel ingegoten. Klopt, ja. Dus nu naar een bandje kijken en ja, heel druk dus. Heel druk, ja, zeker. Goed. Doe je het vaak? Is dit je werk? Ja, ik werk als gewoon een specialiste, dus ik doe het ook wel erbij, inderdaad. Maar het is niet mijn fulltime baan om alleen maar mensen te make-uppen. Nee. Wel leuk werk, toch? Hartstikke leuk. Ja, je hebt druk natuurlijk organiseren. Ja, zeker. Ja. Ben je er al lang mee bezig? Verscheidene weken, ja. Meestal bij elkaar brengen. Ja. En een leuk feestje van mij. Dat hopen we. Ja. En wat voor muziek hoor je hem zelf? 80 jaar, een new wave. Hè? New wave? Ja. The Cure, The Cult. Ja, zo is het. Ja. En Doe? Ook. Ja. Leuk man. En doe ik een drokkerdij dus? Ja, zeker. Wat mag al je dwaan? Ik verzorg de heren. Ja. Oh, dat is wel gezellig. Ja. En je mag ze gewoon klaaien? Ik kleid de kerels aan. En de knopen ze maar goed. Ja, net op mij zelf aan. Ja. En wat voor muziek hoort dat? Eigenlijk alles van voor 1980. Ja. Oké, dus echt 60, 70. Ja, rockabilly, psychobilly, metal. Dan kun je even band nog wel even harder. Ja, absoluut. Goed, nou, ik ben naar de Bankrupt Boys. Jongens, ik wil live muziek aan. Ja, waar ik. Mooi. Spelen. Wat wordt het? Rock the Blues. Ja! Oh, dat werd de single, Toner! Hey, ja, ik begin het te snappen. Oh, live in Noorderwien. Hot afternoon, Saturday in June. Time to play. Fully loaded on our way. A fantasy with guitar amps and other things. Oh, it's time to rock the blues. The bad boys in town, you better spread the news. Well, it's time to rock the blues. Let's a shot I need and I can't get loose. Time to tune. The smell of reefer and perfume. The groove is rolling.
sweat pops up, the booze keeps flowing. Well, you gotta use this crazy drug and it's called the blues. It's time to rock the blues, the bad boys in town, you better spread the news. Spread some news, man. Well, it's time to rock the blues, well, it's a shot I need and I can't get loose. En je morgen dus mooi klappen, hè? It's time to rock the blues, the bad boys in town, you better spread the news. Come on, man, spread the motherfucking news. Well, it's time to rock the blues, it's a shot I need and I can't get loose. Wauw, te gek. De Bankround Boys, straks doen ze nog een nummer hier in deze aflevering van Noorderwind Live. Sinterklaas, hoe is het? Prima, ik vermaak me. Ja, vermaakt u wel? Ja, heerlijk, heerlijk, heerlijk. Ja. Ik geloof dat ik toch iets meer van die lekkere swingende muziek hou dan dat ouderwetse. Ja, Maar in mijn jeugd was het natuurlijk alleen maar Byzantijns. Hè. Ja, en dat is mooi. Boring. Maar juist een beetje saai. Ja, dit is veel leuker. Nee, maar het kan heel mooi zijn. Maar de afwisseling maakt het, hè? En dat wou ik ook nog zeggen. Heerlijk zo de afwisseling tussen ach, ik vind dat zo mooi, die stemmen bij elkaar. Die mevrouw zijn net of zijn er 20. Ja, dat zat ik net te denken. Het zijn er maar 5, geloof ik dan. Ja. Ik vind het geweldig. En een beetje van die beetje Spaanse gitaar. En nou, deze jongens weer. Een stukje blues kunnen ze ook zo lekker. Ik vind het geweldig. Ik vermaak me hier prima. Ja, kom je elke week? Nee, dat kan niet. Volgende. Maar voor mij hoor, ja, kom je bij mij wachten. Ik heb een prachtig mooi boek van mijn neus te lezen. Even zien. Maak kennis met de Hollandse hip-hop helden van toen en nu. Al sinds de jaren 80 zijn de Nederlanders actief als rapper. Zelf begon ik in 1995 met rappen in de Heerenveense rapcrew 8 mm. Daarna kwam ik in rapgroep De Onder 100 terecht. Samen met mijn nederpop jeugdheld Def P. Het zit in het hip-hop kleurboek van Raymond de Jong. En ik zeg toevallig, Raymond, leuk dat je best. Welkom. Ja, dankjewel. Wij kennen elkaar in de muziekwereld al heel lang. Maar ik heb heel lang met mijn jongen. Dus leuk dat je er weer eens bent. Ja, nee, zeker. Dat is ik zo. Ik zeg, foto met Def P te kunnen beginnen. Ik zeg, een foto, wie is bij hem best? Ja, nee, wie oude notitie wie in het concertgebouw, wie NWA Tribute. Dus een orkest en dan met een aantal rappers. En Def P wie een van die rappers die erbij weer. Ja. Dus dat wie heel leuk. Heb ik alweer in mijn heb ik al heel lang met Sjoeng. Maar ja. Maar toch, hoe is het bij hem? Ja, bij Def P wel goed. Ja, maar ben die man nog steeds on tour? Hoe zit het eigenlijk? Nou ja, net meer met de Osdorp Possie. Nee. Maar wel met de Onderhonden, met die band werd ik eerst in hier. Ja. En los wat dingen, maar hij is nog voornamelijk aan het schilderen. Okay. Dus hij zit ik in het kleurboek als kunstschilder. Ja, daar komen we erop, want de beste gast in verband met het hip-hop kleurboek. Het lijkt een beetje voor de hoorn, en misschien ik weet net, maar hoe best op het idee kwam? Nou, het is eigenlijk kwam terug Lange Frans. Ik kreeg van Lange Frans een Amerikaans hip-hop kleurboek.
En mijn oude jeugdhelden die van de Public Enemy, NWA, KRS-One, alle rappers waar ik vroeger naar luisteren. Dat vond ik zo tof. En ik heb thuis 2 bands zitten van Sheehan en Son. En die luisteren naar de rappers van nou, Busy of Silvio, Little Kleine. En ik denk, ik was kennismeisje lid aan de rappers die ik vroeger tof vond. Of die mijn collega's wien in de tijd ook zelf heel actief hier. Maar ik van die daarvoor. Dus ik denk, ja, dat kent trots een kleurboek natuurlijk heel erg leuk. Dus het is nou een oerzicht. Was een zijskrek al van nou, die jaren 80 ontno. Maar de eerste rapper van Nederland onder mij, snelle en busy van nou, zeg maar. Dat is een prot reactie op liep het mij, want we hier al aandacht, publiciteit. Ja, het is echt heel leuk ook. Ik heb eerst een crowdfunding die om het te meidje, zeg maar. En daarna op 1 november is het er wist. Ja, dus een heel wat reuring omheen wist. En een heel wat verkoper. Hij is gewoon overal te koop. In de boekhandels en bij de internetwinkels en zo. Dus ik ben heel blij ermee. Hoe is het toenpak? Je bent zelf kunstenaar? Ja, nou ja. Maar hast u zelf de tekening maken of juist net? Ja, nee, ik heb alles maken. Eigenlijk van A tot Z helemaal die in. Ik ben in Ierling, ben ik mij begonnen. Toen kreeg ik dat boek van Lange Frans. Maar toen kwam ik op het idee. Toen ben ik eerst toestemming, want het is natuurlijk een portretrecht, net zomaar alles dwan. Nee, naam en een beeld. Ja, precies. Dus dan heb ik eerst de rappers die ik cool in mijn eigen netwerk benaderen. Nee, en zij is die olievlek langzaamaan groter groeit. En iedereen reageert er heel erg positief op. En iedereen wil mij ervan. En nu is het echt, ja, het is een heel dik boek geworden. Tjok. Ja, het is uit de hand rond, zeg maar, op een hele leuke manier. Best vaak. Nou goed, praten we straks verder over. Leuk is best. Raymond de Jong. Sinterklaas, een beetje hip-hop, ken dat er nog wat bij? Te modernistisch. Dat heb ik een beetje gemist. Ik heb het wel gehoord, maar ik heb het een beetje gemist. Maar ik had wel met hem gesproken. Ik vind het geweldig dat hij zorgt dat die jongens weer in het voetlicht komen. En dat dat ook misschien een beetje blijft leven, hè, die hip-hop. Net als ik vind wel, die jonge mannen van die band, die zijn nog niet zo oud, maar die spelen toch een lekker stukje blues. Nou, dat gewoon doorgaat, dat die jonge lui ook oppikken. Daar is hij ook heel goed mee bezig. Ik vind het fantastisch. Mooi. Goed zo. Positief. Ik ben naar de next level. Toen bent er nog maar krek bij, hè? Ik ben er nog maar krek bij. Ballotage, hoe gaat dat? Ja, nou ja, zijn zo'n tafel, een streng kijkende mensen. Zijn me bellen. Oh. Was er alsjeblieft bij. Dat is het. Je bent echt jong. Maakt die verslaafd nemen of net? Je bent met koorn, jongen. Ja, nou, dit is zo leuk. Wat zou Dennis ik al zo hem zelf een keer te jongen, want dan maakt het wel leuk. Ja. Want we zijn altijd met koorn bezig en dat soort dingen. Dus gewoon zelf even in zijn groepje. Ja. Wel leuk. Je straal ik een hoop lol uit. Dat is echt de druwveer. Ja, we moeten lekker met elkaar lachen. Ja. Maar goed, toch wel lekker met noemers bezig. Ja, zeker. Ja. En dat ligt mij, ik ben geen zanger, mag ik net worden. Weet ik nou intussen. Maar het is wel passend in meer. Een zang, tempo, toon, alles kleur. Moet kloppen. Ja. Alles moet kloppen. Ja. Is dat, nou ja, ze zijn al, we zijn redelijk geschoold, dus dat valt wel wat dat proces. Maar is het soms echt ziekje of net? Soms wel. Ja. Hoe hoort die stem zo mooi? Oefen je thuis in de keuken of net? Ja, zeker. Water drinken, thee drinken en elke dag zingen natuurlijk. Is thee goed? Ja, niet te veel zwarte thee, niet te veel groene thee, maar alles ertussenin. Oh jee. Hij nog optredens te staan of maar we even een oproep doen dat je hem gewoon oorlog boekt worden, Marten? Nou, als mensen ons willen horen, dan mogen ze absoluut komen voor optredens. Dus, we staan ervoor open. Je mag een site, een Facebookpagina? Ja, Facebookpagina, dat is... Ja, nextlevelvocals.nl. Vindt alles op. Altijd kennen. Welk nummer gaan we doen? We gaan nu nog even een liedje zingen. Ja, graag. Words. Hartstikke mooi. Ik ben blij met je komst. Geen terug. En dames en heren thuis, gewoon vregen in het kerken. Waar dan ook in welke zaal. Next level! Words, a letter and a letter on a string will hold forever humanity. Spellbound words, possession of the beggar and the king. Everybody, every day, you and I, we all can say words. Regarded as a complicated tool, created by man, implicated by mankind. Words, obsession of the genius and the fool. Everybody, every day, everywhere and every way. Whoa, words, find them, you can use them, say them, you can hear them, write them, you can read them, love them, fear them. Words transmitted as we feel it from the start, received by all and we're sentenced to a life with words. Impression of the stupid and the smart.
Everybody, every day, you and I, we all can say words inside your head can come alive as they're said. Softly, loudly, modesty or proudly, words, expression by the living and the dead. Everybody, every day, everywhere and every way. Whoa, words, find them, you can use them, say them, you can hear them, write them, you can read them, love them, fear them. Find them, use them, say them, hear them, write them, read them, love them, fear them, find them, you can use them, say them, you can hear them, write them, you can read them, love them, fear them, words, a letter and a letter on a string. Piekenvel, dank u wel. Next Level. Alleen nog even een keer het adres, weet je hem op te vinden binnen? Nextlevelvocals.nl. En dan kom je bij de Vocal Group uit, die dit soort prachtige nummers doen. Die Facebook-kanaal is, ja. Zullen we zitten tot de volgende keer? Graag. Ja. Graag, dank u wel. Karel van Leeuwenrijk, dank u wel. Prachtige muzikant. En dat komt al je bij elkaar gelukkig in deze studio. Tot de volgende keer, dank u wel. Dames en heren, Next Level. Ja, zo'n applaus. Ja! Straks nog een keer naar de Bankrupt Boys. Maar we gaan nog even een rondje doen aan Rocking the Blues. Morgen dus in Seonskaaf. Weekend Rocks gaat net terug dus. Helaas vanwege de griep dat heerst. Boas Wolf Vanelli, Rent Band, de All-Stars Blues Band. Even toch even, ik ben altijd deze keer. Welk tiet qua mode is toen nou het mooiste? Nou, ik ben zelf van Rockabilly Shop. Ik stier daar morgen met heren klien. Als er een bepaalde tiet was wel uitpust? Sorry? Echt, maar dat is meer in de muziek zeker? Qua mode? Ja, de Rockabilly's. Ja. Ja, dus 50. Ja, leuk man. Ja. En doe? Beetje hetzelfde denk ik. Het is prachtig uit. Je ziet er al heel prachtig uit. Nee, ik ben heel erg gecharmeerd van de 40, 50 jaar mode. Ja. En waar uitzicht dat er niet? Ja, eigenlijk in hele mooie beleiding van het vrouwenlichaam eigenlijk, hè? Dus dat is wat ik heel mooi vind aan kleding. En wat geldt voor jou? De 60 en de 70 jaren. En Het wat losser, wat kleuriger. ja, de oude hippies. Ja. En doe, want je bent wat jonger. Jaren 90 of 2000 of juist net? Ik hoor hier niet echt in thuis. Ik vind het leuk dat mijn moeder dit allemaal doet. En ik, hartstikke leuk allemaal. Maar... Jij bent van een andere tijd. Ja, van nu. En Do? Nou, als ik echt moet kiezen, dan kies ik voor de jaren 50. Met morgen een mooi feest? Alles zeker weten. Hartstikke mooi, goed. Nog een keer, dames en heren, Rocking the Blues. Leuk om te winnen. Agen, de best. Waar kwam hij van? Wie kwam? Oh, Palace of the Queen. Kijk. Palace of the Queen komt. En dat, hoe laat begint het morgen? De doorn gaan om zo'n riepen. En dan is hem wachten de All-Star Blues Band de eerste in de foyer. Dus de mensen die binnenkomen, die hebben namelijk muziek. En dan om kwartier wachten, dan is Palace of the Queen aan beurt. En de rest van Jan dus. Leuke muziek. Ja, hartstikke goed. Hebben we alles aan? Ja, nou hebben we alles aan. Ik denk het al. Dank voor je komst. Super. Ja. Ik ga naar de Bankrupt Boys. Mannen. Even, game met je al naar dezelfde scornerwinkel. Hoe werkt dat bij hem? Je houdt van diezelfde prachtig mooie leers hoor. Ja, maar Hessen Squad hebben een sponsor. Serieus? Ja, ja. Neem een naam maar je houdt een van Scorn voor shirt? Ja. Oké. Mooi Scon, hè? Ja. Scornerwinkel of een leermaker? Een Scornerwinkel. Een Scorner. Ja, in de Kleine Kerkstraat. Ho. Knippen we eruit. Ga je hem nog een nummer? Rampampampam. Ja, mooi. Ja, dat ben teksten die ik snap. De Bankrupt Boys!
tune. Well, it is oh so sweet. I can't stop it from happening and start moving my feet. It feels like this summer night. There is so much truth. Please give me a spare rib from the barbecue. I said to my mate, come on and hand me that split. I pick up my guitar and I can play a little riff. It goes like blah, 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 blah. The sun is going down while the moon is coming up. I pick up another drink so I can put it in my cup. I'm dropping another log onto the fire. I'm taking a little puff so I can get a little higher. Feels like this bottle of wine has put me in my place. I'm feeling wizzy and dizzy, flying through outer space. Now, out in the distance, I hear this magic tune, so I can hear Gilmore play on the dark side of the moon. So I pick up my guitar and I go outside, well, just to take a ride. I'm feeling alright. Noordwien, bedankt. Support, bedankt. Willem, bedankt. Maar ik ben het helemaal van de jongen. Tot de volgende keer. Doen we. Ik ben prima, ik naar huis. Ik heb patat eten en bier en dat soort dingen. Ja, bier en patat. Hoe ben je te vinden op internet? Het makkelijkst? www.TheBangers Facebook, The Bangers Boys, Instagram, The Bangers Boys, Spotify, jongen, neem het maar op. Alles. Overal. Alles. Geert Trof, je bent een hartstikke leuke band. En serieus, tot de volgende keer. Dankjewel, Willem. Jongens. Nou wel oproemen, want de volgende band met erbij. Goed, ik heb nog een minuut zwak. Ken ik mooi nog even naar Sinterklaas en Raymond. Want het weer qua timing, Raymond, denk ik wel goed. Bij Sinterklaas, Ja. die maakt eens wat voor aan. Ja, nee, dat is ik zo. En dan de band. Ja, ja. Nee, dat weer het hele doel om het zelf uit te gaan. Ja. Zeg maar, want de wie wel uitjouwers die het uitjouwen wonen, maar die zijn, ja, dan komt het pas in de catalogus van 2020, weet ik veel wat. Ja, dat is geen zin hoor. En Sinterklaas is hij mut in iedere schoen in Nederland. Ja. Dus hij moest voor Sinterklaas. Ik denk, nou, dan doe ik het zelf. Ja. Wat mooi boek, hè? Ik vind het prachtig. Nee, serieus. Ik vind het een prachtig boek. En nou ja, ik heb niet gezegd, hij moet in elke schoen, maar hij moet wel in elke... In heel veel schoenen. Pakjeszaken. Moet, En in klompen. Ja, en overal moet hij in. Want dit moet je gewoon weten. Dit is een stukje muzikaal erfgoed, denk ik. Dat doet hij echt voortreffelijk. Ik heb het echt goed bekeken. Echt waar. Dus kopen dat ding, hoor. Ja, maak even reclame. Hartstikke mooi. Hey, hoe best u dat de karka? Er bent ook meer rappers dan dat kwijt koerst of voelt dat wat daar? Nou, alle rappers waar ik mee in contact kom, zeg maar, die ik benaderen of vinden, want sommigen reageren ik net. Ik zal geen naam nemen, maar wie er nog een rapper die weer naar de boekwinkel ging om te sharen. Nee, net wat het boek er weer. Hij zei, nou, ik zeg hem nog net, maar stink er eigenlijk wel in. Ik zei, nou, dan moest even naar die mailgeschiedenis en naar die messenger en naar die WhatsApp. Zeg nog even, want ik heb die al een jelly hier, ben ik die al aan het stal. Ga die vregen boeken? Precies, ja, dus sommigen reageerden net, maar eigenlijk iedereen die reageerde, stiet erin. Wat wie die grote held, Def P toch? En zijn Osdorp Porsche heeft net. Ja, wel in ieder geval die Def P vond ik heel fijn dat hij erin stiet. Extins natuurlijk. Man nu die maar ik een Fresco van No. Die vind ik een hele goede rapper. Opgezwollen. Dus dat ben wel persoonlijke favorieten. Vind is ook altijd leuk om die te tekenen en om die erin te hebben.
straks zit er met het hip-hop kleurboek. Straks de laatste uur doen we onder oren All Over Again. Fantastisch album met Kinker bij zitten. We hebben Femke hier in de studio. Jeremy Johnson uit Engeland en André Becker komt ook nog daar. Die had op Pink Floyd en alles nog pro het verhaal. Die had droeg was Sinterklaas, Raymond, we drok. Graag en dadelijks. Hoi. Mooi. Ja, dit is... en ik ben het echt goed organiseren. Echt, dat is ook al in de helder. Ja, tuurlijk. Ja, alleen net in deze vorm. Ik heb de video erbij gekregen van Fred Nicky, de radio, tv. Nou, zou dat doen? Ja, heel leuk. En van alles wat vind ik Wild Romance gewoon Paul met de Groot. Ja, ik check op internet die video's. Ja, YouTube. Ja, zeker. Ja, lokaal. En dat meen ik met mijn Engels en voetbal en is natuurlijk natuurlijk. Op Engels, Amerikaanse singer-songwriter, zelf is mooi. Maar always like Chanticoorn, hip-hop. En heel lang vinden ze nog, dat vind ik prima, dat vind ik echt goed. Maar heel lang begint het te kwatsen van wat er met wol. En dat gaat heel lang door. Ja, maar het stiet als een woest. Ja, maar het keert alle kanten op. En mensen snappen net wat voor een idee erachter is. Het is echt een dwarfsplein. Daar komt iedereen in Del en Friesland. Maar hier heb je minder onder? Ja, echt. Ja, en of de herkens? Ja, beide kanten mooi. Ja? Ja, vet. Nou ja, managers is gewoon net een beetje zo. Ik bedoel, hoe je het maakt. Maar het is wel leuk, want dan ben ik het toch wel dat je kent. Ja, toen leuk. Ja, dat is heel leuk. Mr. Jeremy Johnson. Hey, welcome. Thank you. Good to have you on the show. You're making good music, man. Thank you. Good to have you. Ciao, Chuck. Guitar. We'll play. Heb je ook mee? Ik begin aan de tour even mee in. Ja. Maar eerst in je nummer en dan laten wij in de zon samen. Okay. Ja, sowieso draaien, ik hoop jou. Ja, dat is zo. Ja. Ja, nee, we beginnen er altijd voor. Ik ga wat praatgasten en zo, dus... Don't be shocked. We have a pretty heavy rock band here. It's going to be a contrast. Yeah, but this is the show about contrast. Yeah, they do one song. Okay. Sure. Let's hear it. Yeah. Should be okay my side. Ja. Nu nog niet, want ik ben nu met hem bezig. Is this the right? I got everything with center of the DI here, right? Yeah, sure. Yeah. That's the right input. Oh, there we go. One, two. Don't say it's over till the ride is through. No, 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 no. Oh, your mind is made up by a devil or two. No, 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 no. Oh, there'll be some tough old times. It's temptation to draw the line and raise your hands in truth. Oh, Maybe a bit more guitar and then monitor would be good. Just so I can hear that.
Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varrelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste uur alweer van Noorderwien Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. En ja, we gaan wisselend publiek. Joert, lig je mee weer? Waar kom je in bij? Wij komen uit Noordburgum. Dat is een goed plak. Ja, voor Dijk, hè? Ja, dat is meer roots, dames en heren. Kattenbracht, Noordburgum, Skriantjes. Ja, zeker. Maar... Hebben ze gewoon of net? Ja. Ja. Noordburgum, Burgermerheden, ze we wel eens. Nou, komen door de live muziek hier. We praten ook even met André Becker aan, drok, met van alles Pink Floyd Project. Ja, hartstikke drok. Ja. Hartstikke leuk, hè. Ik ga even vertellen wat het is. Hartstikke mooi t-shirt, jongen, Ramones. Ja, dat in mijn oren leefde. Ja. Dat is heel Dat is nooit live, jongen, hè? Nee, helaas net. We hebben de krek even hoor. En dat, ik zat dichtbij. Ik weet niet wat zijn. En dan speel je een snits. Heel lang liever. Snakewave. Ja, toen heb ik nog wel spelen. Maar dat hier direct het einde ik van Snakewave toen wij er speelden. Maar daarvoor wie ik nog de jong denk. Beroemd verhaal. Wie de hele dag een beetje bewolkt, maar het ging goed. En we gingen al je shippen in het hier nog. Daar is dit. Toen hing ik nog hier. Maar goed, bij Ramones die kwamen op echt serieus. 1, 2, 3, 4 en klap. Een bliksemflits. En het begon te spelen. Iedereen reed regen. Net voor de drugs, hè, maar van de shippen. De stroom weer naar Wolle. En toen had ze gewoon oorloeren beukt. Te gek, hè? Voor mij 82 noemers die in. Ramones. Bist u ooit boeten de hip-hop echt nog wel wat met muziek bezig geweest of net? Nee, vooral echt in. Altijd. Nee. Dat wie duidelijk voor de Ramones om ja, hip-hop en er is niet het oors in dat opzicht? Nee, er is echt niks over. Nog steeds? Tunnelvisie. Nou, nee. Ik krijg die vorige band, die speel ik Johnny Cash, vind ik te gek. Ja. Dus er is wel meer. Maar hip-hop is wel mijn first love en mijn biggest. Wat zit er een product op? Alleen maar nederhop of ik bedoel Amerikaanse hip-hop? Nou, voornamelijk Amerikaans. Toch wel? Ja. En wat voor naam? Ik ben groot fan van Cool Keith, KRS-One, NWA nog steeds. Dat doet gewoon altijd vet. Ik ben er nou vlog in de hip-hop tjerken, maar Kendrick Lamar vind ik fantastisch. Ja, vind ik. Is die, ja, vind je? Nee, zeker. Daar ben ik wel naam van die ik zeker. KRS-One, dit draait ik al heel lang mee trouwens. Ja, die krijg ik een nieuw album maken en dat bloed gewoon van hoge kwaliteit. Dat springt het hart toch weer. Ja, dat is ongelooflijk. We praten straks over het hip-hop club, Ghetto Nederpop. Dat is, ja, die hip-hop in Nederland leeft echt al een hele tijd, als dat bedenkt. Maar die Osdorp Posse, dat is lang alleen. Ja, dat die volgens mij hier zijn in 86. Moet ik het even naar. Ja, short in het boek even naar. Ja, het stiet erin. Jere, even zien, Osdorp Posse hier. DFP 89 had Osdorp Posse opricht. Dus ja, dat is natuurlijk wel... Hier zit ik even zien, 20, ik neem die leesbril, dan ben ik weer kwijt. Ja, LJ Fresh, de eerste vrouwelijke rapper van Nederland, die wie 12 in 1982 en toen ze begon. Wow. Zeg maar, dus een hele jonge meid. Rapt ze nog? Ja. Okay. Ja, ze staat nog steeds op het podium. Dat is echt ongelooflijk. Ja. 50 plus inmiddels natuurlijk. En, ja, ben ik, hoor maar op. Ja. Ik ga net door die leeftijd praten. Ik net door die van André Becker. En al helemaal net op Sinterklaas. Hoe oud hij is. Dag, Sinterklaas. Straks Jeremy Johnson, dames en heren. Ik waarschuw je even. Al kom je met Noordburgum, je bent wat wend, maar Walter ook natuurlijk. Kalmesweg. Ja, zeker. Oh. En dit ben man uit de Westreen. Nou, daar ben ik gehoord. Ja? Ja. Ik zie het in het vrienden op Noordburgum voetbal, maar we naar de Westreen moesten. Nou. Het is wel veilig toch, net? Zeker. Mooi man. Goed, leuk dan binnen. All over again. Stel je jezelf even voor. Ja, ik ben Robin. Mooi. Ik ben een zanger. Ja. Dit is Wiepen, dit is een gitarist. Ga door. We gaan Niels op de bas, Arjen op de gitaar en Jong Gerrit op de drums en we zijn all over again. En je hebt een prachtige plaat uitgebracht. Die staat direct voor de mensen die het beeld behaan. Weekend Cheaters, mooie vakkant. Had je hem toen ook al verregen, want je bent toen met de presentatie nog even west voor een interview. Waar had die mooie vakkant maken? Wiert. Ja, Wiert, ja.
Schitterend. Achternaam wel net. Oké. En die maakt het altijd in deze sfeer? Ja, die kleuren en het geheel, zeg maar, is het psychedelische. Ja, het wordt spacey bijna, hè? Maar een auto die een soort monsterback riet. Ja, die had wel bij de grunge zijn. Dus vandaar dat we deze keuze maken. En ik hoor net zo van hokjes, maar neem je mezelf een grunge band? Ja. Oké. Gewoon een grunge in die richting. Ja, en ik ben gek op grunge band. Goed, dames en heren, Noordburg, je bent waskouwen. Ja, nee, geen praatjes. All over again, live in de moon! Someone's here. You refuse to bear now. It's winter to the other side. Everything is getting far away. Drifting far away from the pain. No way. The way I leave myself behind. I take away your pride and I. It's nobody to burn and fool. Yes, it's gonna move on. It's nobody to burn and foul. Yes, it's gonna move on. The way I leave myself behind. I take away your pride and I. It's nobody to burn and fool. Yes, it's gonna move on. It's nobody to burn and foul. Yes, it's gonna move on. Take away your pride and I don't need to burn it. It's gonna over. It's only to burn it. It's gonna over. Oh, I take away your pride tonight. It's only to burn it. It's gonna over. It's only to burn it. It's gonna over. You made a wrong decision. Now.
Ja, lekker. All over again. Straks dus nog meer nummers in deze aflevering van Noorderwien live. Ik ga de Jeremy Johnson, die is on tour, komt uit Engeland bij. Raymond de Jong, even, maak eens toen zelf nog hip-hop? Nee. Maar je haalt heel lang niks meer van die jet in dat opzicht. Ik ben mijn pensioen. Ben je echt met pensioen? Ja. En komt er ooit nog weer een iets van... Nee, ik wil niet... Heintje Davids of zo? Dat is een beetje... Nee. Het is wel mooi geweest. Ik heb dat meer dan 20 jaar gedaan. Ja. En ik wil 2 jaar dan wil ik bellen nog een keer voor een boeking. Want het is eigenlijk gewoon langzaam een beetje zoals een soort... Een nachtkerst. Ja, het werd steeds minder. Toen werd ik 2 jaar of zo wil ik bellen voor een boeking. En toen had ik mezelf gezegd, nee, ik ben gestopt. Ik denk, oké, dan ben ik dus echt gestopt. En dat viel eigenlijk wel echt zo, oké. Klaar. Ja, precies, fijn. Maar goed, de leefde van de muziek. Die bloed, hier is het boek, het grote Nederlandse hip-hop clubboek. Hey, dus hij zegt, ik wil toch de nieuwe generatie wat in de kunde brengen met die prachtige naam van in het verliezen. Vandaar die kleurplaten. Maar er zit ook wat biografische verhalen bij dus. Ja, ik heb van alle rappers stenen weetje zien. Zodat je, als dan papa of mama of de band letter bij de borrel steen, dat ze over alle rappers iets wist wel dat MC Stef dit of dat, wist wel. Zit er zelf in? Ja, Bert Favert. Ja, maar geen tekening van dit. Ja, wel, ik mijn tekening. Oké. Maar net als ik kerst me. Wat is een leuk weetje vandaag? Ik ga hem nog net zien namelijk, doe ik heb een keer weetje van mezelf hier. Nee, hè? Ja, dat ik een hip-hop kleurboek maak. Maar, ja. Nou, ik ben curieus. Ja, precies. Ah, mooi man. Kom straks weer bij die. Goed. Ik ga eerst naar de singer-songwriter die hier ook leest dit. Komt het Engeland bij. Mr. Jeremy Johnson. Welcome to the show. Hello, thanks for having me. On tour. Yeah, on tour in Holland, second time. Second time? Yeah, but this time with Revolution Agency, which is a great agency based in the north of Holland. So playing a lot of gigs along Friesland and Groningen, and it's great to be back. How long do you play the music you play? Was there rock before that, or also was it also all the time folk music or singer-songwriter? It's pretty much always been singer-songwriter. You know, I only started doing it 2 years ago professionally and full-time, and before that it was just kind of a passion of mine. I just play in my bedroom and play folk songs and write my own songs, and it just sort of naturally progressed into doing it full time. So, yeah, I'm a big fan of rock. I'd love to be in a band too, but it's just always been easier to play folk on my own. So, and writing beautiful songs, and now there is an album with a difficult title for me. Insecuriosity, is that right? Very good, yeah, Insecuriosity. I tried it last night. Okay. We talk about it later. First, I want to ask you to play a couple of songs. Which one will be the first? I'm going to play a song called The King and the Thief, which is on the new album, and then I'll play a song called Just Be, which is also on the album. So. We have some extra audience. They will sit down and listen to your songs. Dames en heren, Jeremy Johnson! Ja, dames en heren, dat is een live show. Soms ga je met een technisch malheur. Misschien altijd de kabels er door in ieder geval. Dat wordt even zien. Zo werkt het nou. En dan wordt toch weer werd toen leidt. Welke kabel doet het niet? Even zien. Dan gaan we eerst naar de volgende. Dan pakken we de band. Ja, heel simpel. Die staan er gelukkig nog kleerbaar. Is er niet een pisje? Nee, ze zijn er al jaar nog. Mooi. We hebben de kabelbreuk, jongens, van All Over Again. Dus als je hem klaar bent, dan wil ik je hem tweede nummer wel even jaren. Nou, dan gaan we even. Ja, mooi. Hoe heet het? Het volgende nummer? Ja. Juicy. Oké. Zie je, maar ik nog een kabel in? Maar misschien dat die doet. Ja, hè? Hartstikke mooi, man. Ja, mooi. Dames en heren, hoi, Piet en Alia, welkom. Hoe is het? Femke. We zien de prachtige uit en do. Marit. En doe. Roya. Elvira. Habon. Oké, en hoe is het? Marielle. Sylvana. Christian. Jesse. Vingers in de heren. All over again!
straks meer. Even Burma hun eigen prachtige plaat. Ik geef het Jeremy Johnson. I think everything is working. Yeah, second time lucky. Let's see if we can. Oh, we're used to that. Oké. Dames en heren, Jeremy Johnson live in Noorderwien. Oh. Sorry, we can hear the guitar now. Said the king To the thief that she stole his belief in his rule. I'd have given my name to the fire and the flames if I knew. All these dreams I have killed, the blood that's been spilled in my time. That shame is all mine. The shame is all mine. That shame is all mine. Oh, shame is all mine. Said the thief to the king, it's the kindness that sets us apart. I admit if you'd known, you'd have given your throne for your heart. But your people have fled, your queen, she lies dead on the floor. Your reign is no more, reign is no more. Your reign is no more, reign is no more. And these history books will carry your name for years. All the blood and the pain, the joy that may follow the tears. So remember when you are the king. Respect all the power it brings, and be good. Be good. Be good. The jester replied as he stood by the side of his lord. For years you had laughed while my axe dulled the blade on my sword. While you ask for my arm, I can offer a joke or a rhyme. This fight is not mine, no. Fight is not mine. This fight is not mine, no. The fight is not mine. These history books will carry your name for years. All the blood and the pain, the joy that may follow the tears. So remember when you are the king. Respect all the power it brings, and be good. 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 Be good.
being good, being good. Jeremy Johnson, the next song we're gonna do after the break. So chill, relaxed. Dames en heren, we gaan eerst naar het Nice. Mooi. Jij hebt er niks meer nodig, draait nog een tune. Nice, doe eerst wat zingen songwriter dingetjes en doe wij bij hem. Prima. Ja, prima. Take your time. Mooi. We have a break. Yeah, okay, cool. So it's break, and then me second song, and then these guys. No, we have another. Okay, singer-songwriters cool. there in the corner. Perfect. And then we'll see how the time goes. Yeah, thank you. Yeah. I hope 2 songs, but so one song, okay? And then Yeah, I hope definitely there one will be and then maybe space. another. Okay, cool, that's fine. I'm going to try. Yeah. The place is just let me very know. nice, but Oh, that's very kind. I have a time problem now, so. Yeah, sure. But at least one song. So. Yeah, perfect. Linse? Hoi. Ik heb het publiek voor je regelen. Nou, geweldig. Zo, hè? Zwerven. Dan ontmoeten we elkaar toch nog. Oh ja, hi. Nou, Dan heb je hier aan het werk. Ik heb toch nog gezien. Jongens, we hebben niet zo heel veel tijd, dus we gaan meteen los. Ik heb gelukkig net met de techniek. Oké. Nee, gelukkig net. Hey, alleen, heb jij geen... Jij gaat piano spelen. Nee joh, ik zing alleen. Nu doen we een duet. Ja. En bij mij staat er nog zo'n nummer klaar. Ja. Ja? Nee, moet ik even een kwartsluit. Maar ik straks op het eind van dit jaar dat nummer draaien en dan ga je maar lekker dansen en maak er een dikke zooi van, oké? Ja, helemaal leuk. Leuk. Hij komt straks weer bij de bar. Zal ik, ja, want... Maar ik loop op Nou, dan ga ik jou zeggen hoe het bij de jeugd. I think when the guy went out, he went out this way. Jongens, het is hier veel te vol. Ik ben hier wel, ja. Ze beginnen gelijk, nu. To be reckoned with, breaking all the doors, 'cause I'll never quit, I'll keep going till I'm in the dirt. I'll hold on to what I know I'm worth, 'cause I'm worth it all. I'm worth it all. That's exactly what I came here for. Woo! Yeah, I know just what I came here for. I'm a force to be reckoned
welkom bij het laatste jaloeren alweer van Noorderwien Live. Het muzikale dwarsplein van Friesland. Dan gaan we afsluiten met Raymond. Want Raymond noemt met die hip-hop kleurboek. Waar mag je Ik ben jong naar de meervaart. Er is een jong over de geschiedenis van hip-hop. Nou, daar post ik met het boek natuurlijk supergoed bij. Dus ik ben samen met die organisatie. Is dat ik hier meer van. Hartstikke mooi, man. Hey, het boek overal te krijgen of moet het besteld worden op internet? Is in elke boekhandel is hij bestelbaar en misschien wel te vinden zelfs. Hij is via bol.com en ACO, whatever, overal is hij te krijgen. Of via hiphopkleurboek.nl. Komt er nog een tweede deel? Nee. Nee, Leuk zo. Het is helemaal compleet. En als ik er nou nog iemand zo'n soort slap aftreksel, mij nog. Want er staan bijna 120 namen min. Dus het is. Het is redelijk. Het is goed. Zo. Het is goed zo. Mooi man. Goed, hip-hop kleurboek. Ik ga nog even naar André, straks even wat langere verhaal. Maar met welke projecten ben je op dit moment al bezig? Of is het toch vol Pink Floyd Project? Volop Pink Floyd Project. Morgen onze première van The Wall 40 Years. Morgen is ik precies 40 jaar geleden dat het album The Wall van Pink Floyd uitgekomen is. En wij staan voor een uitverkochte Martini Plaza te spelen. Fantastisch, man. Maar daar ben ik hier net voor. Nee, maar wel volle bak, man. Maar jacht en de hele mikmak. En integraal het album The Wall van Pink Floyd. Waarom ben je wel? Daar kom ik direct op waarom. Cliffhanger, oeh. Ja, dat doet het goed. Dit is goed. Mr. Jeremy Johnson, change your plans. I'll come to you later. Ik hier kijk zijn de best als eerste aan de beurt. Maar ik begreep dat het kanaal van Martijn... Ja, toch? Ja. Femke en Femke, hoi. Hallo. Welkom in de achtbaan. Ja, dat is het. Maar hoe wist het? Ik ben er niet tussen een beetje gewend. Dag Femke Weidema. Hallo. Leuk dat je er bent. Ja, heel fijn. Heel leuk. We kennen het verhaal natuurlijk. Druk in Amerika, Nashville, de cruiseproduct voor oren. Maar ook voor diezelf best een tour. Tussen iets Fries tour. Of nee, het is een Nederlands tour, hè? Overal in Nederland, ja, inderdaad. En nu vandaag in Leeuwarden. And how did you meet? E-mail. Via e-mail, ja. We hadden gezamenlijk contact. En ik had een liedje wat perfect bij haar stem past. En ze hebben het een beetje samen via e-mail gedaan. En zij heeft het in Nederland opgenomen. Ik heb in Friesland opgenomen. Ik heb het in Nashville opgenomen. Samengebracht. En nu spelen we het samen. Ja, ik vind het een prachtig nummer. Het werd gelukkig gedraaid. Dat lijkt mij toch een apart werkje, Femke. Om via de e-mail, want je wil elkaar als muzikant eens een keer 18 zien soms en even wat bijschaven. Maar dit maar dus al digitaal. Ja, dat is heel apart. Maar ik hield het zelf nog nooit in. En dat gebeurt natuurlijk wel vaker. Ik bedoel, er ben heel vaak duetten waar het op een worden wie ze net slagen om mensen bij elkaar te brengen. En ja, dan is dit een hele mooie wies. En ik vond het gewoon een hele eer om dit mij heropnemen te maken. Ja, dit is een dame, hè? Absoluut, ja. Dat is ook mooi, jongen. Dat jij er was. Dus, wie het nummer helemaal klaar? Of hast u direct nog bijschaafd? Of best mijn oren ideeën nog kwam? Nee, nou eigenlijk heb ik gewoon zo hard zijn van nou, dit is het nummer, doe maar wat. Ja. Dus ik ga gewoon wat dienen. Ja. En dat hebben we opgestuurd. We hadden opname in Harry Swervers in studio en in Frencher. En we hadden opgestuurd. En nou ja, uiteindelijk weer zeiden mij een haalgong. En ik vind het heel mooi worden. Ja. Hoe was het doorgepakt? Toen wist in Amerika. Had hij een eigen studio of mixt het dan zelf ook helemaal op? Nou, mijn man heeft gemixt. Die is nu ook uit Amerika trouwens. Ja, dus zelf piano gedaan en alles ingespeeld. En hij mixt het dan. En ja, dat was het eigenlijk wel. Ja. Het levert een prachtig mooi nummer op. Ik vier vast niet, zit hier achter de piano. Wie is dat? Dat is Sander. Hey Sander, welkom. Hij zingt en speelt mee met ons vandaag. Dus ja. We kregen een abrupt promo in een tune. Maar is het klaar met de soundcheck voor je? Ja, ik vond het mooi klinken, ja? Ja, let's do it. Oké, dan kon ik hier mooi. Maar gewoon Femke of net? Harry? Ja, Harry, de baas erbij. Mooi. Dames en heren, live in Noorderwien. Femke en Femke! Is flooding through my veins. I don't care if they don't know, I'll get it just the same. When they ask me when I'll be somebody, I can tell them that I am somebody. 'Cause I know that I'm a fire starter, and they can keep throwing water. Yeah, I am a force to be reckoned with, breaking down the doors. 'Cause I'll never quit, I'll keep going till I'm in the dirt. I'll hold on to what I know I'm worth, 'cause I'm worth it all. I'm worth it all. I know that I will turn my dream into reality. It's automatic, just like every breath that flows through me. That's exactly what I came here for. Yeah, I know
just what I came here for. I'm a force to be reckoned with, breaking down the doors, 'cause I never quit. I'll keep going till I'm in the dirt. I'll hold on to what I know I'm worth, 'cause I'm worth it all. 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 I'm not worried where I'm gonna go. I live my life like the river flows. Yeah, I am a force breaking down the doors. Yeah, I am a force to be reckoned with, breaking down the doors, 'cause I'll never quit. I'll keep going till I'm in the dirt. I'll hold on to what I know I'm worth, 'cause I'm worth it all. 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 I know I got it in my bones, it's flooding through my veins. I don't care if they don't know, I'll get it just the same. Wauw. Ja, dit is toch weer weer oors. Doe ik de radio natuurlijk liever als mij, maar via e-mail en dan je weer even is weer oors, hè? Ja, dit is voor mij wel way out of my comfort zone. Dat schiet heel gezond te werden soms. Soms wel. Ik ben nou hard zo aan 30. Ik dacht, nou maar Het wordt een keer. Maar ik vind het nog steeds heel erg spannend. Ik zie er echt maar dat. Dat is het fantastisch. Maar in zo'n DJ-studio, dat is volle wetter. Ja, maar ze dan helpen die er uit. Gewoon hartstikke mooi. Hey, leuk, radio, we draaien wat. Dit bewaren we. Of hebben we meer ambities met je baan? Nou, daar hebben we het eigenlijk nog net in zo hoorn. Want ik... dat wordt die. Nee, nee, we hebben eigenlijk zijn van, als ik ooit in Nashville ben, dan ga ik zeker naar Hatta. En ik hoop dat dat heel snel is. Ik ga er ooit een keer west. Het is een fantastische stad. Dus ik ga er heel graag nog een keer heen. Maar mijn bandjes, want ik wil ook heel graag zin later dan. En ja, voor de rest, als je het wil. De muziekvrouw is in die zin heel iets. Dus je komt om een koers aan met in. En het hoort net op bij je 40 staan. Absoluut. Nee. Muziekmaatje kun je tot ongeveer. Dus, En best wel de zangeres. Straks praten we nog met Femke. Ik wil het door de pianist bij de Twadek nog mee. Ja, doet ook nog mee. Tot straks. Oké. Dankjewel. Chill, zen, weet ik veel. We gaan straks naar Zwarte Piet doen hier all over again. Maar eerst naar Jeremy Johnson. Which part from England are you? I'm from near Wales, Worcestershire. Okay. Yeah, so kind of the west. Was that a good area to raise up with the music? Not really. No? No pubs, no festivals? No, we have some festivals. I mean, there's loads of festivals in the UK where obviously the country is very well known for its music, and we have like 200 festivals every summer all over the country. But so there's always festivals around. But I would say that there are certain hot spots for music. Actually, just down the road from me, Bristol is very good for the type of music that I play. So I play in Bristol now and again. It's really good. You play all the year through? Are you a kind of musical gypsy? Yeah, I am actually. Yeah, I mean, I love that. I love the idea of traveling with music. Partly because music, I think, is a language unto itself. Universal. Exactly. So you can come to somewhere where, I mean, obviously here everyone speaks English, but you can go somewhere where nobody speaks English and still communicate via your music. So there's a thrill in that, and I love traveling with it. So. What's the story about that album? It's independent? You did it all by yourself? Independent. It's DIY, sort of self-funded, self-everything. But I worked with an amazing team on the album, including a local singer-songwriter here, Mariah de Vries, who's fantastic. She's from Leeuwarden. And and that's sort of how I've come into the Holland sort of sphere a bit more. And I toured with her. We played yesterday in Leeuwarden. The Bres. In the Bres, yeah. How many gigs are you going to do now? I've got 6 or 7, I think, on this tour. And then I'm heading down to France to play some gigs. And then I'll be back in April, I think, to do another tour in Holland. What a life. I know. Come back to the studio, please. Thank you. I will, yeah. What song are you going to play now? I'm going to play Just Be. Jeremy Johnson, ladies and gentlemen.
I came, I saw, I left before I'd conquered anything. And I've never known what I'm looking for. Maybe the looking, that's the thing. So come find nothing with me. Up hills, down dales, we'll wander free. I'm on a road to a path, to a place to just be on. My heart's been searched so to my head. Both joy and pain I've seen. Felt as light as clouds and as heavy as lead. And all these places in between. And now I feel the pull of the weight of the world. Expectations like gravity. I'm on a road to a path, to a place to just be on. My heart's been searched so to my head. Both joy and pain I've seen. Felt as light as clouds and as heavy as lead. And all these places in between. So come find nothing with me. Up hills, down dales, we'll wander free. I'm on a road to a path, to a place. Trusting all in our hearts, guiding grace. I'm on a road to a path, to a place to just be on. Wow. Thank you. See you next time, Mr. Jeremy Johnson. Thank you. Ik ga naar Femke daar, die doet nog een solo nummer en kijk all over again nog. Maar we eerst even André Becker. Net op Pink Floyd Project, maar vertel het even. Nou, wel over Pink Floyd Project, maar net over de tour die wij nou hebben. Want we kregen al even wat over het prachtige Skaaf. Ja. Hier in Lauwert. En Skaaf moet blijven. Ja. Maar 14 december hebben wij daar een Pink Floyd doen. Dat was mijn Pink Floyd Project. En daar spelen we integraal alle nummers die Pink Floyd had in de top 2000. Oké, daar ben je wel in bezig. Het zijn 12 versjes erin. En gelukkig, je Pink Floyd kennen, dat zijn natuurlijk lange nummers. Ja. Het houdt net op met 2 minuten, zeg maar. En gelukkig net. De langste en gelukkig stiet die erin is 23 minuten 14. Jeetje. Echo's. Ja. Maar we gaan integraal van de leegsnoteerde tot de hersnoteerde gaan wij alles integraal spelen. En dat is 14 december in Skaaf. Te gek man. Ja, nou, volle bak. Nou, dat hopen we wel. Het is natuurlijk een prachtige maand om de top 2000 te volgen. En natuurlijk je mijn eigen Frieske top 100. Want ja, daar ken niks in op natuurlijk. Er zit net zo volle Pink Floyd buis erin. Maar... Nee, nou, wordt misschien Pink Floyd in het Fries. Maar... Ja, dat is ook nog wel dat denk ik, ja. Dus buiten de tour die we hebben met The Wall gaan wij hier in Skaaf. En dat vond ik prachtig mooi, want het is voor ons 15 jaar geleden dat we eisen naar Skaaf voor ons eerste concert zoen. Dat ging toen net terug en toen weer naar Harmonie komen. Dus we gaan eindelijk een keer naar Skaaf. 14 december, Pink Floyd plays de top 2000 Pink Floyd liedjes. Te gek. En ik had er nog een prijsvraag voor. Nee. Mooi. Oké. Ze staan er maar 12 versjes in. De leegsnoteerde is uiteraard een versje en de hersnoteerde is niet. Onder harkers van dit programma en degene die het zeggen. Ik wil graag weten van je dat ik 2 keer 2 tickets voor die 14 december. Dus 2 keer 2 intreebewijzen voor de volgende prijsvraag. Wat is het leegst noteerde nummer van Pink Floyd in die top 2000 en de hoogste nummer? Dat wil ik graag weten. Je kan op de Facebook van Pink Floyd Project of pinkfloydproject.nl even Shen. Stuur het daarheen en aan jou wat 2 keer 2 tickets voor.
Of even naar dit programma, maar ik nog. nw@omroepfriesland.nl of door via Facebook. Kom maar goed. Dank u wel. Dank je. Oké, André Becker. Hey. Goed, dan gaan we naar Femke Weidema. Zullen we kijken dus mij zeggen Femke de Wal, maar nou ja, solo. Pianisten er nog altijd aan toe. Hoe de volle optredens dus nog? Nog 1, morgen. Waar? Gouda. In Gouda? Ja. Net stenen, maar erheen is er wel. Beetje ver weg. En dan terug naar Amerika? 10 december, ja. Hard aan het werk, schrijven, spelen. Optreden, produceren, alles. Ja, altijd. Volle bak. Mooi dat je er even bent. Hoe heet het nummer wat je gaat doen? I see you. Dames en heren, Femke Weidema. There's no fire in the fireplace. Middle of the winter and it's 10 past late. No one's home. No light in the window. The thing about people is they come and go. And now they're gone. And you're walking on a wire, barely holding on to hope. And your soul is getting tired. You wanna let it all go. No, I got no words. The only thing I got that might help the hurt you're going through. I see you. There's no life in the lifeboat. Just another letter in an envelope. That's all we know. 17 years on the dark side, and you're so damn close to a sunrise. Please don't go. And you're walking on a wire, barely holding on the hope. And your soul is getting tired. You wanna let it all go. No, I got no words. The only thing I got that might help the hurt you're going through. I see you. I see you. Yeah, you're walking on a wire, barely holding on to hope. And your soul is getting tired. You wanna let it all go. No, I got no words. The only thing I got that might help the hurt you're going through. I see you, that you're going through. I see you. Wauw, wauw. Doe eens weer naar Amerika en de blues heel lang. Het is een prachtig land. Als het weer omkomt, het hier weer komen, hè? Absoluut. En dan mijn Femke erbij en solo. Altijd. Yes, altijd. Pianist, dankjewel. Dames en heren, Femke Weidema. Geen maas en dansje voor u? Ja hoor. Gaan jullie dansen? Jazeker. Krijg nog een Pieterdans, hè? Jazeker. Ja, het wordt wel leuk, toch? Ja hoor. Mooi. Maar eerst wat herrie. Ja. Mooi. Waar is Sinterklaas? Sinterklaas, hoe gaat het met u? Nee, prima. Ik vind het een fantastische rollercoaster die je ervan maakt. Ja, dit is een achtbaan, hè? Dit had ik niet verwacht. Dat gaat je op en af en de adrenaline. En dan denk je, oh, en dan krijg je heel lekker rustig. En dan denk je dat je tot rust komt. En dan komt er weer wat. Ik vind het geweldig. Ik neem straks nog geen last gehad van je. En all over again! You got some good old grunge? Yes. Mijn binnenkort nog spelen ergens? Jong nog. Waar? In Assen. Oké. Ja. Waar? Waar? Ja, in welke hal? Hoe heet dat? Hier voor een nieuw café Image of zo. We gewoon heen. Nieuw Image. Hoi met gaan. Facebook sites? Facebook, ja, all over again natuurlijk. Hè? Prachtige plaat uit. Zeker. Weekend Cheaters. Welk nummer Immers luisteren? In Revolt. Oké. Nee, ja, misschien Den I nog. Want ik ga de Piet nog. Dames en heren, all over again!
Pieten! Album is uit, ja! Hey Pieten, opstaan allemaal. Jullie moeten dansen, dames en heren. We krijgen nog een mooie uitsmitriëren. Ik zal even danken wel aan Sinterklaas zeggen. Ik wil graag muziek, dames en heren. Muziek, muziek, muziek. Dank u wel, Sinterklaas. Graag gedaan, het was me waar genoeg. Geweldig, Pieter dans. Het is, nou ja, wat wil je nog meer? Speciaal voor Sinterklaas, dames en heren, de Pieten! Oké, kom maar. Dit is Sint en Friends. Zijn jullie klaar voor een feestje? Voor de Sint, Sint, Sint. Want we gaan dansen. Voor de Sint, Sint, Sint. Een stapje naar voren, een stapje naar achter voor de Sint, Sint, Sint. Zwaai met je handen, schud met je heupen voor de Sint, Sint, Sint. Ik ben zo blij als hij is geweest. Want van Sint hou ik het meest. Hij houdt van jou, hij houdt van mij. Oh, de Sint maakt ons zo blij. Zet je schoen, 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 schoen. Hoge hakken, lege laarzen. Zet je schoen, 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 schoen. Coole sneakers, mooie buizen. Zet je schoen, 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 schoen. Oude rippen die nog goed staan. Zet je schoen, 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 schoen. Houd die knoppen, houd die ook van. Olé, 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 olé. Olé, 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 olé. Hoppa! Oh, we zingen en we springen voor de Sint, Sint, Sint. Voel de spanning op dit feestje voor de Sint, Sint, Sint. Ik ben zo blij als hij is geweest. Want van Sint hou ik het meest. Hij houdt van jou, hij houdt van mij. Oh, de Sint maakt ons zo blij. Zet je schoen, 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 schoen. Hoge hakken, lege laarzen. Zet je schoen, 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 schoen. Coole sneakers, mooie buizen. Zet je schoen, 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 schoen. Oude rippen die nog goed staan. Zet je schoen, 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 schoen. Houd die knoppen, houd die ook van. Het is pas een feest als Sint is geweest en ik ben in meer te houden. Zie alles bewegen, de drukke, verlegen, de jongen en de oude. We kunnen niet meer wachten om de Sint nu te ontmoeten. Want Sint is de vriend van ieder kind voor de stoute en de zoete. Iedereen danst en we feesten. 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 Zet je schoen, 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 schoen. Hoge hakken, lege laarzen. Zet je schoen, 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 schoen. Coole sneakers, mooie buizen. Zet je schoen, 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 schoen. Oude rippen die nog goed staan. Zet je schoen, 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 schoen. Houd die knoppen, houd die ook van. Olé, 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 olé. Voor de Sint, olé, olé, olé. Voor de Sint, olé, olé, olé. Voor de Sint, olé, olé, olé. Vond jij dit liedje ook zo leuk? Check dan even Spotify, Deezer, iTunes. Daar staan al onze liedjes. Heb je zin om te dansen? Check dan even de dansvideo. Kan je met de hele klas naar